voor iets aan, hè? Ja. Succes, jongens. Dus daarnaast nog diverse spelers die niet kunnen wedstrijden gewonnen. Dat zullen helaas door. Dat is nog heel bijzonder. Dus in die zin zijn alle kansen aanwezig op een hele spannende wedstrijd. En natuurlijk daarna een finale waarbij iedereen weer goed mag spelen. Nou, oké. Gaan wij cocktail voor ons? Ja, die gaan we wel maken. Zit het dan ja, ja, best. En dan ga ik wat tegen hem op van, dan is jij de storm als hem omhast. Ja, precies, best. Dit is de wedstrijdlijst. Oh ja, Bolle wedstrijd, dat Rutger Biersbrand. Niet aanwezig is. Zo'n ding is er net bij. Rutger Biersbrand is ook wel op de schoonste. Dit is Bolle wedstrijd. Die had gewoon dat zien hier. Die had de Rutger Biersbrand meteen. Dat beeld is dus. Het is wel aanwezig, maar helaas een beetje zuur. Dus het is niet van erbij. Onze bier, dat is nou in het begin wat. Die staat daar, die heeft het afgenomen. De Rutger Biersbrand, ja, maar wel staan. Die hebben zich ook afgenomen. Rutger, Rutger. Ja, en hard. En hard, ja. Hast du het een beetje in kaart waar ze nou weer aanmeld had? Ja, het zit hier straks gewoon weer. Ja, maar nou ik al? Ja. Ja? Ja. Dat betekent dat wij straks gaan beginnen met meisjes stokklassen met Janske Telstra. We beginnen bij de en bij de jongens, die hele groepen zijn bezig. Die zullen allemaal worden natuurlijk. Martijn, Kleunema en Paul van God. Dit is al melden, ja. En zo zien van de lid van de groep, dat betekent dat wij van start gaan in deze wedstrijd. Ja, helaas, toch heel veel, maar gelukkig is de winnaar grote deel van de groep. Ja, heel veel. Goeiemiddag vanuit Burgum. Een wienerig Burgum werd het uitstelde Koningsleppen dan toch plakfinancieel van een middag. Juster Jonne wie de wedstrijd absoluut net mogelijk vanwege zwieren buien. Daarom had de wedstrijdleiding doe besletten. We schouwen terug naar snijde middag Jelve Fjouwen. Nou, dat ben we nou. En dit is dan de eerste sprong van de middag. Van Jelske Terpstra. Die zet in elk geval voort een afstanddel. Maar het kan wel eens een bijzondere midje worden, Hannes Carion. Hannes Carion is de co-commentator, oud-toplepper. Ja, toen bist hier ooit echt nog eens koning geweest, hè? 2006. Klopt helemaal, bij de junioren nog. En wat betekent het, Joert, dat er St. Paul een winst heeft van de wedstrijd? Nou, op dit moment zullen we dat Bolle Westerdijk Geliek profijt van had. Want die springt Geliek al heel fier in zijn eerste sprong. Ja, we hadden wien wat in de reg en dat liep het op zich ontnoten dan het eerste Sarah te wezen. Want daar terug kan de pols waarschijnlijk nog iets verder in het water, omdat het iets sneller rinst. Dus misschien is het voor sommige springers juist wel een voordeel. Maar dan moet er net draaien, want dan waait er uit de polshouder. Nou, dit is Martijn Sudersma bij de categorie jongens. En tot nota gaan ze alle keer met speelsgemak naar de andere kant. Ja, het is een stevige rijgwien. Het is windkracht 4 tot 5. Ja, 5 is eigenlijk wel een beetje een punt waarvan zij van, goh, kunnen we nog leppen? Het betekent in elk geval dat een groot tal, met name topleppers, toch besloten had
om haar aan te melden voor Joert. Ik neem even een Isbrand Galema, een Theo Hopma, maar ook een Nart Bronsma. En Rutger Piersma. En Rutger natuurlijk, Piersma, die degene had die, toch besloten om hier misschien wel uit veiligheidsoverweging net van start te keren. Dus we krijgen al wat een top straks te zien. Ik bij de Famkes wat aanmeldingen. Jente van Kammen, Marije Zorgdrager en Ines Bouwman, die hier hadden al aanmeld. Bij de vrouwje Femke Brouwer. Nou, dan hebben we de meeste wel aan. Dus benamen op het maat van de topklassers. Nou, dan missen toch Fjouwer CQ5. En dat vind ik extra opmerkelijk, want het is Joert ook een wedstrijd voor promotie-degradatie. En als zowel Nart Bronsma als Rutger Piersma beide net springen, dan is Nart Bronsma bij deze degradeerd naar de mixklasse. Ja. Op 1 centimeter. Ja, ik zeg het, dat is een beetje lullig voor hem, maar dat in het oors. En het is echt altijd een soort van graadmeter. Als deze wedstrijd winst, dan maken ze grote kans op het om het FK te winnen. Dat wie altijd een beetje een traditie. Maar, ja, komen we zo even op waarom, want we zien even bij Noah de Boer. En dat is de klassementslijster bij de Famkes. Die maakt een hele die goede waait een heel eind de goede kant uit. Die steert al eerste in het klassement en die begint hier heel aardig, mag ik zeggen. Dat noot al ook 4 van de 12 wedstrijden won, dus door dat heel goed. Middelste batten treffen we dan Jarno Hoekstra. Yes, en die zak het wat inderdaad, Briensprong die. Ja, de wien is wat vlagerig en dat betekent dat het soms een hele stevige rechtwien is, maar als hij voortvalt en de post je dan heel veel, ja, dan krijgen we een overhaal. Maar als je een poester in de reg krijgt, anders. Klopt. Ja, nee, dan haast het voordeel. Ik weet nou dat Jacco... Ja, of de lijst wordt in zo'n. Ja, klopt, dat ken ik. Ken ik de hut gaan, hè? Ja, de BM-top die laten zien dat de wien nog steeds stevig is. Hij had in het begin van de media bol Hudder West. Hij neemt een beetje aan, maar hij is nog lang net voort. En een dikke fjouwer zit er zeker nog wel. Ja. Maar goed, hij komt van achteren en dus zo het kennen dat de Leppers er misschien echt wel wat profijt van hebben. Mats Stolsma bij de jongens. Dus ja, wat Mats doet, die had de polstof vol te vier staan. Of die had wat meer rekkend op de wien, maar nee, die pols zit te vier en die moet loslaten. Hij had wel de primeur, want hij is de eerste met een weersprong hier. Bij het Koningslepen in Burgum, wat voor het eerst in de historie net op Sneunte Jonneplak vindt, maar op Snijnte Midje. Ja, een wichtige wedstrijd dus. Net alleen nog vanwege de prijzen die er verdienen binnen, maar ook voor het klassement. Want nee, deze wedstrijd wordt op zien wat de beste 8 per categorie binnen. En dan kun je dus degraderen van de eerste naar de tweede klasse. Of van de topklasse naar de mixklasse. Maar je kan ook promoveren nog. En dit is Berber Haanstra van het Heidenskip. Die maakt het op zich echt een goede sprong vooruit, maar een een beetje scheef. Dat is vanuit onze kant misschien nog wat lastiger te zien, maar... Ah ja. En inmiddels krijg ik door dat Bo West het zich al aanmeld had. In de mixklasse, dus daar zijn er op dit moment nog 6. Nog 6 leppers. Ik wil nog even melden dat op die middelste batten krijgt Wieber een Schukken. De primeur hier, hij lepte centimeter 98, dat is heel best voor hem. Zeker. Die telt lekker. Mijn verklasse met Jarno Hoekstra na hem. Die ging uit koers 14.09. Had er voorlopige tweede plak. Ja, en Noah de Boer die iepen bij de Famkes gewoon mijn 14 meter sprong. 14.03 en die daar voorlopig gewoon de leiding. En wij zullen dan naar de sprong van Fijke Stellingwerf. Had een mooie insprong, alleen nog echt deze pols. Ja, krijgt er net uit deze punt. Dus ja, dan mag je loslaten. En dat is net een lekkere start, vooral met deze wien net. Dan maar eerst wel weer een goede warming-up om alles weer een beetje warm te houden. En je voor te bereiden op de volgende sprong. En bij de jongens zit nou inmiddels de klassementsleider op dit moment, Brent Monsma, klaar om zijn sprong te maken. Nou ja, dat is natuurlijk een topkandidaat voor de titel Prins hier. Hè? Want ja, zeker, de beste jongen die hier Joert aan de andere kant komt, die mij hem een jaar lang Prins van Burgum nemen. Die titel is nou nog in handen van zijn collega Timo van der Knaap. Die lepte je hier een persoonlijk record van centimeter 66. Ja.
En is dus titelverdediger, springt nog steeds bij de jongens. Maar wat kent deze Brent Monsma? De onderin is in ieder geval goed. Insprong hek en dit leek het op zich al een knappe eerste sprong te wijzen. Nou, een hele aardig begin hier. Krijgt de handen op elkaar van het publiek wat toch de moeite nam had om hier te komen. Er is nog plak, dus ik zou zeggen, het bloed droeg, fiets deze kant maar even uit. Spektakel verzekerd jere. Maar Brent Monsma die neemt op dit stuit de leading-oer van Martijn Sudersma bij de jongensgroep. En dan zullen we bij de vrouwen Danielle Hielema haar sprongmeidje. En ik denk dat dat betekent dat misschien Berber Haanstra net Nee, hè, die had correct sprong. Oh, die hebben we nog net trok kregen. Dat is het. Berber Haanstra noteerde 40, Alve zo'n 40 stiert hij mij treden voorlopig. En wij zijn vanzelfs ook heel benijd naar de sprong van Brent Monsma. En dat is 1658 en dat is dus voorlopig de eerste afstand in de categorie jongens. En daar staat Djurre de Jong uit Burgum de pols te zetten. Maar wij zullen op de middelste batten Dietmar van der Wal van het Heidenskip. Dietmar meisje onderin. Het liep het op zich wel heel goed, maar echt Dietger gaat te scheef. En maat loslaten, dus dan wordt het echt voor hem zwemmen. Ja. Ze hebben toch al een aantal wierdsprongen op een middelste secondes. Het is echt wel wat een aparte wedstrijd, Joert, hè? Want het is een sprong had iedere springer. En vervolgens gaat de score weer op 0. En het iedereen nog draaien sprong om de eerste afstand van de dijdel te zetten. En dat is in principe de winnende rondes, zeg maar. Dus kerst nog 20 meter springen nou, maar als je in de laatste 3 rondes net de eerste afstand had, dan wist het nog steeds net. Nee, en dat kan nog wel eens een aardige finale straks opleveren. Want juster weer de derde klasse en de tweede klasse in actie. Die hebben een wedstrijd metjes vol uitlept. En daar weer bij de senioren ene Bart Helmholt. Die leepte daar 9 meter 81 als senior. En dat is dan ook direct de eerste afstand ontnota voor de hele seniorengroep. Ja. Dus als er net 5 man omheen springen, dan zou Bart Helmholt jong of straks finalist wijzen kennen. Ja, en ondanks het feit dat er nou 4 van de topklassen missen, denk ik dat die kans op best wel onnemelijk is. Lisanne de Jong, te wetter. En ik, bij de jongens, Djurre de Jong. Nee, het is toch een beetje ziekje om de juiste manier te vinden in deze toch wel moeilijke omstandigheden. Ja. En de ene gaat dat wat makkelijker als de andere voorlopig. Ja, Hannes, door hier zit er een hele protte mensen in het Verliezen die het Koningslepen won. Ja. Die waren vervolgens in datzelfde seizoen echt Fries kampioen. Nou, dat was zelf de eerste die ermee begon. 2006, dat was junior. Toen liep hij met Koningslepen 1883. En toen was het vervolgens Fries kampioen. Ik bij de junioren, maar toen won echt de zilveren pols. Mijn nieuwtje 69. Ja. Dat is wel een Scotselin, hè? Ja, zeker. Zeker. En het grappige weer dat 1, 2, 3, 4, 5 jaar daarna datzelfde heel dit gebeurde. Henk Schieving, Bart Helmholt, Atsier, de waren hier koning. En vervolgens ook Fries kampioen. Volgens mij wie Isbrand degene die de traditie toen wat verbrutst. Nee. Of wie dat net zo. 2011 weer Bart Helmholt die kening waard, maar toen hier Tevens Hopma zijn ultieme sprong op het FK en hij was toen Fries kampioen bij 2083. Ja, Tevens Hopma dus Joert spietig nog net onwijzig hier. Datzelfde geldt voor Isbrand Galema, Nart Bransma. Bij Sjoje nou op zich wel een goede sprongmeidje, maar tijdens het klim hier er even een hapering. En dat is jammer, want dat scheelt om een klimslag. Ja, Sietse Keutelaar is een van de nieuwe gezichten hier in dit peloton. Komt vanuit de tweede klasse, maar springt geregeld rond die centimeter. Ja, en die klappen dus op het door. Bij de gevestigde orde. Sietse Keutelaar uit Heeg. Ja, van Naart Bronsma wie deze dag 16 juli 6 hierlin een hele bijzondere. Toen we hier echt het Koningslepen, toen op Sneun.
En toen liep de Nat Brandsma voor het eerst in zijn carrière oer de 21 meter. 21.09. Hij was toen daarmee ook de koning. Ja. En vervolgens Fries kampioen. Maar Nat Brandsma kan die titels hier dus in elk geval net verdedigen. Bij de jongens. Jelte Veldman. Van Samar. Zien thuiskomers. Je zult zien wat Jelte in zijn eerste sprong delke zetten. De insprong zakt het een beetje naar beneden en deze pols die stiet vol te vier. Het leek erop dat de laatste paar stappen net lekker uitkwamen. En misschien is het inderdaad die wien in de reg dat er sneller rint aan het begin en dat er nog minder ruimte op het einde oerhoudt. Maar in ieder geval weer deze insprong net super. En dan geven we eigenlijk gelijk erom naar de man die op dit moment de laatste 2 wedstrijden won had. Sietse Lefferts. Ja, die stiet klein bij de jongens. Maar hier zorgen we naar Minne Smit. De man uit Weensum. Hij zette het seizoen uiteen in de topklasse. Maar is intussen zakken naar de mixklasse. Want ja, de concurrentie in die topklasse, die eerste 8 jongen, die is hevig. En Minne had nog net echt de topvorm die te vliegen hier bij Vlagen Wol hier. Maar goed, hij zocht een aantal concurrenten hier Jood ontbreken. Dus hij zou Jood goede zaken Ja, maken. zeker. Ja, dit is wel Sietse Lefferts. De man in vorm. In oordelwieke tijd is zijn PR van 15,86 meter opschroeven naar 18,38 meter. Daarmee is hij roem voorbij het oude PR van zijn heid die hij krijgt voor de rent. Siets Steven Jan Lefferts. Ja, en Siets zou dus samen Jood een gooi doen kennen naar die titelprijs, hè? Eerst Minne Smit. Minne Smit. Dit liep het op zich heel goed voor Minne. Gaat nog wat te snel naar de andere kant. Zou dat baltje lezen, maar kan er net hoe hinnen. Dus ik denk dat dit de tweede afstand van, van de dij is. In ieder geval is Wiebrenskukken nog steeds nummer 1 daar met Santje 98. Maar wie zal eerst even zien naar Sietse Lefferts straks wat die ervan bakt doet. Ja, kunnen we nog melden dat Nies krijgt Sietse Ketelaar op die middelste batten nog 16:34 noteerde. De Famkesgroep die wacht het even, want ja, daar zijn natuurlijk 3 aanmeldingen, dus daar ben maar 5. Ja, die 16:34 die daar op het bord staat, die is dus van Sietse Ketelaar. Er komt dadelijk de stand te staan van Minne Smit. En Sietse Lefferts, die had net een goede eerste sprong. Nee. Viel dat ik direct. Hij merkt het gelijk al inderdaad. De insprong zakken wordt. En als je de insprong net had, dan is je sprong eigenlijk al verlen. En het was vaak in de wedstrijden winnen natuurlijk in Drielst en in Weensum. En op die beide accommodaties hadden ze echt houten onremplankjes, zeg maar, in plaats van tegels. Dus op zich weer het voor de meeste springers wel, wel een voordeel. Of ik er een aantal springers over. Nou, we gaan nou mooi draaien. Ongeveer gelijke scores achter elkaar aan. Nou ja, de varken in de 2 wedstrijden sprongen op die beide scores super. Dus ik verwacht Joert wel dat er in ieder geval weer een topsprong maakt, Joert. Maar het kamer in de eerste sprong nog net helemaal uit. Dus nee, dan staat echt de middelste batten even stil te wachten. Want echt daar is iedereen klaar. Daar had Minne Smit Santje meter 8 noteerd. Ja. Staat hij mij voorlopig tweede in de seniorengroep. En op de jongensbatten staat dan de regerend prins van Burgum. Timo van der Knaap. Ja, daar wist de vlien in je bier, Hannes. Toen zit hij direct met de livestream. Ja, toen hield hij de sprong van zijn leven, hè? Xavier had er nooit bij West nog. Klopt. Maar dit is Jasper Haanstra trouwens Jasper nog, ja? Komt sorry. nog. Timo komt je naar, ja. Ja, Jasper Haanstra is van Burgum. Ja, zelfs jij wat Jasper kennen wij het wordt coach terug Bart. Nou ja, die maar misschien later Joet nog in actie, dus dat als Jasper wel de finale helpt, dan moeten we maar even zien hoe dat dan verdeeld wordt. Maar misschien is dat een beetje op de zaken voor u erin. Hè? Ja, daar staat er. De coach Bart Helmholt. Hij wiest een beetje naar rechts. De pols. Ja. Maar een beetje die kant door, zei dat ze in de polshouder. Samar. En dan kan Jasper Haanstra, een jonge kerel vanzelf is in de jongensgroep. Ik voor het eerst in de eerste klasse dit seizoen. Maar ja, die maken toch al een paar keer indruk. Ik al mijn dikke Santje meter sprongen. En dat kan wel eens een leuk kandidaat worden, Joert. Komt om als je nog in dat liep het goed. Had
Oeh, dat is echt jammer. En ook deze springer Jasper had gelijk probleem bij de insprong. Ja. Hij leek hem goed te hebben, maar op een of andere manier gliedde er toch heel bij de insprong met één hol wat naar beneden. Nou ja, dan is eigenlijk je sprong verlend. Dat had er zelf echt erop. In ieder geval belangrijk dat de sprong even goed droeg is, of de pols goed droeg is, want anders dan de glieders sowieso naar beneden. Ja, Jelske Terpstra die stiert uit de wapperen voor op een ja, die mag nog even wachten. Ja, Die mij straks als eerste in de categorie Famkes. Zij noteerde 3:24. En stiert hij mij voorlopig op het tweede plak. Achter Noah de Boer met die 14:03. Ja. Maar nu stiert Wolkleer Timo van der Knaap uit Snits. Bij de jongensgroep. Ja, dat herinner ik me nog wel, Hannes Vliene hier. Toen hier een hele mooie finale. zeker. En, Ja. en hij hier de pols toen helemaal stilstaan en ging helemaal recht mij uitsprong. Ja. Santje 66. Ja, een droomsprong, hè? En dat is nog altijd zijn PR. Nou ja, het is een IF4, dus maar zien dat het altijd hier... Nou, hij is groter man, langer man. Dat geldt eigenlijk voor al die jongens. Ja, zeker. Dus Ja. maar een kop groter naar de winter. Ja. Is echt dit hier al een paar keer hoe de Santje meter west. Maar ja, zit dat persoonlijke record er nog een keer in. Dat zou samen kennen, je wordt. Concentratie zet de pols met een stokje op de juiste afstand van de skons. Mat dus een soort zweeffase ha naar zijn oren naar de stok daar. Dan moeten de handen de gele sticker pakken. Die plakken ze erop als richtpunt. En als het dan al een keer klopt, Hannes. Dan haast nog heel goed 4 seconden om zeg maar die laatste 6 zonmeter te overbruggen. Ja, En dan, dat is het mooiste natuurlijk. Dan wist het eigenlijk in de sprong al dat het de goede kant uit gaat. Maar goed, Safia ben we nog net. nou ja, dat is natuurlijk wel de ultieme kick van een vierlepper. Hè? Om die stok stil te klemmen en dan eruit te Precies. zweven. Maar het gebeurt net zo vaak in Nee, een nee. vierlepcarrière. Nou ja, als dat vaak gebeurt, dan is dit in ieder geval een goed plak om het te doen. We zullen zien wat Timo doet. Timo had wel een goede insprong en deze pols liep het echt al een stuk stiller te staan. Let één klimslag een beetje rennen en ja, omdat er een beetje het koers gaat, verliest er wat meters. Maar dit komt in ieder geval wel in de buurt van de eerste sprong van Brent Monsma op dit moment. Dat is 16:58. Dit zal denk ik iets minder wezen. Ik denk net dat er ontevreden is in die Nee. zin. Om te beginnen hier in Precies, Burgum. je wil eigenlijk nog misschien, of je wil, ja, tuurlijk, je wil gelijk eigenlijk wel knallen, maar ja, wat we krijgen zijn voor het verren van de wedstrijd, maakt het net heel zot uit. Het enige was er mee opzicht, is als je in de eerste traiensprong de nummer 1 positie pakt, is dat straks als laatste maar springen en dus wist was maar springen ten opzichte van de rest van de concurrentie. Ja. Nou, het samenbed wordt weer glad strutsen. We gaan in alle categorieën de eerste ronde er nou op zitten. We wachten nog even op de afstand van Timo van der Knaap. Nou, dat is 16:16. Daarmee voorlopig het tweede plak achter Brent Monsma. Maar die 16:58. Ja. En dus beginnen we bij boven on de list met de tweede ronde. Ik denk dat Jelske Terpstra kleerstiet. Ik denk dat Jelske inderdaad begint. Oh, Santje mee erachter zit je. Ja, dat is het middelste. Oh ja, dat weer Minne Smit. Ja. En Jelske die had nou iets te weinig tijd. Komt wel in de buurt van die afstand van Noah de Boer. 14:03, maar Safir zult nog net wezen. Hij trekt in 24 wie krijgt ik al een goeie, maar die Pools kan voor haar wel wat verder staan straks. Ja, leuke strijd er in die Famkesgroep tussen Jelske Terpstra en Noah de Boer. En Wieberen die had de Pools nog iets verder zetten. Hij sprong correct Santje in 98 en dat weer voor hem al een supersprong. Dus Nou, het is ook de eerste van de dag nog, hè? precies, dus ja, je mat er dan iets wijtje en waarschijnlijk had er hem nog iets verder deel zetten om toch hoe die 18 meter te komen, maar bij deze sprong slaagt het hem net. Nee, want van de duidelijkheid, de vrouwen die strijden Joert om de titel Koningin. Dat geldt voor Famkes en vrouwen. Ja. De jongenscategorie die springt voor de titel Prins. Maar de junioren en de senioren die moeten uitvechten wat harder naar je koning van Burgum nemen mij. Nou, dat een junior dat wint, dat gebeurt eigenlijk nooit. Ja, Hannes Carion had het een keer in. Ja. Maar dat kan wel degelijk junioren natuurlijk in die finale komen.
Ja, maar zeker. sprongen zeker. over de 9 meter, maken ze die wordt echt wel kans op de Ja. top 5. Dus Ja, de We zullen topklasse zien. is Hewitt gehalveerd, dus Ja. de Lisse zou je zak komen. nou, Hield wij op een jongenskons, jongen. Het is een hele goede sprong van... Martijn Suttersma. Nee. Nee. Ja, staat voorlopig op de derde plak met 15:29. Het leek er eerst ik even goed te gaan, Ja. maar krijgt net genoeg voor derde punt. Sinds je komt er hier terug, het shot er verder ik al een keer wel simmers uit. Maar er staat nou een palenwien. Ja. En het is echt een uitdaging voor de lepers om daar goed mee om te gaan. Bij de famke staat nou klaar de Friese leiderstrui van Noah de Boer. Dat is Noah de Boer. Noah de Boer! Weer een hele goede sprong maakt. En dit is een om en nabij haar varige sprong, denk ik. Wat denk je toe, maar Freek? ze gaat naar uit koers, ja? Ja, ze gaat heel aan in het koers. Dat kennen Ze we heeft hier wel vanuit heel onze- geen stok. Vanuit onze positie kennen we dat iets minder zien. Bakje koffie. Wils Jarno Hoekstra op een middelste skons. Coach, Een voorbereid. even erbij. Ja. Die Noah de Boer. Ja, Even die sprong weer omhellen. Wat gebeurde er en wat maakt er straks beter? En dat brengt dus bij de middelste batten. Jarno Hoekstra, Sini sprong. Dit leek het heel goed te gaan, maar na je derde punt valt er wat te snel naar het midden. En ja, dan is het correct. Ja, wat doe je dan voor de volgende sprong? Want krijgt hier de viertje een Njogen. Nou, dit is misschien een stukje verder, maar Ja, en zo die nou in een dikke poester in de rij gewoon had het er in zijn hut ook niet lastig af. te sissen. Zijn insprong liep in ieder geval nou wel beter, maar ik denk dat er de volgende sprong nog 10, 20 centimeter verder zet. Want echt hij weet, wil ik Hewitt in de finale meidwan, dan zul ik toch wel minimaal hoe een jongetje meter heen gaan maken. Dus dat is waarschijnlijk nog wel 4 meter of 3 meter verder. Dus Wielst Noah de Boer krijgt dat trekje 42 kamer, dat is net een verbetering. Daarmee hier is alsnog echt op dit moment de vierste afstand gewoon, maar Ja, daar gaat het voorlopig tussen Noah de Boer en Jelske Terpstra. Maar ja, die Ja. moet natuurlijk aansteken op boksen het Zinnefraalje. ja, En dan moet het wel een eindje verder wil je de titel koningin even zien willen. Wielst Nou, Mats Stalsma zien. Oh, nee. En Mats die laatste 2-3 stappen, kon ze het heel goed zien, hele grote zweefpassen. Kan totaal net uit met de oren. Zelfs zien oren juist kwartermaatje maken. Had hem waarschijnlijk langer maken, omdat het dacht ik maatje hele grote passen, omdat ik de win in de rij ga. Maar daar gaat nou ja. Berber Haanstra. Voor haar tweede sprong. Berber gaat zwemmen. Berber blijft staan op die halve 40 van de eerste sprong. En dat is voorlopig een vierde plakje. Nee, dus Mats Stalsma, ja, 2 keer wierd. En ja, die zal wat door een oren in moeten sleutelen. Maar goed, dat wordt Hewitt sowieso een beetje ziekje voor de meesten, denk ik. En wat die wien in je recht doet, dat scheelt sowieso dat je oren op 20, 30 meter, zeg maar 20 centimeter langer wordt. Dus je moet er een beetje rekening mee houden. Wilst wij op een middelste skons joggen, dat Vijkenstelling werven al klaar zit. Als je de top van de pols een beetje in de weg in door de wien. Maar het plak waar je erin springt, lijkt het nog redelijk stabiel te staan. Ja, want dat is natuurlijk wel een van de eerste. De pols maar net uit de polshouder wij waaien. Nee, en Fijken had hem wetten 4. Ja, dan gaat ik Fijken voor de tweede keer de wetter. Ja. Ja, nogmaals, het is natuurlijk de laatste promotie-degradatiewedstrijd. Na deze wedstrijd wordt een nieuw klassement opmaken. Dus een protte mensen zullen nog wel even wat speaker hier willen aan die afstanden. De zo'n beste wedstrijden tellen uiteindelijk mee voor het klassement. En alles wat je wordt verder springen als die zo'n afstand, dat Ja. komt erbij. En dan kan het zo Wedstrijdleider snel gaan, ziet ze Hilbrand,
houdt natuurlijk alles in de gaten. Want ja, de veiligheid gaat ten alle tijde voor. En als het aanst te onverantwoord worden zo bij de wien of wat dan ook. Ja, dan moet ze misschien toch een besluit nemen dat het misschien dan het trok in kan. Hè? Of Ja. in elk geval even stil wordt. Juster moesten ze besluiten om de wedstrijd te scrossen van Juster. Nou, dat weer een terechte besluit. Ja, het had hier tot Jel wachten rijdt een beetje. Minus dat. Ja, speelt. Dus dat weer net zo moeilijk. Nou. Krijg je Danielle Hielema. En die post zit ek vol te vier. Ja, die staat voorlopig nog treden. Met 12:35. Maar daar komt dus niks bij. Nee. Nou, dan zullen ze wat... En zo nou dan hebben we dikke poesters tussen trooien. Ja. Het is een gemeen windje. Bij het scootje zullen ze hem nog tegenrijven. Maar ja, dat ken je bij veel hebben net. Dus je had er maar mee te dealen. Nou, dan zien we dat Brent Monsma inmiddels alweer klaar zit. De man met de leiderstrui, jongen. Ja, de titel Prins, die had er nog net. Nee. Ze kreeg de eerste sprong 16:58. Wie op zich een goede eveningsprong. Regerend Frieske kampioen. We zien dat de Wien nou gewoon de pols op de middelste scores uit de harder waait. En dat is net een heel goed teken. Ja, Corneille, we zoom maar even uit. De middelste scores, daar stier een pols in de harder. En die leidt naar de andere kant. Ja, en dan wordt het nou toch een beetje een vraag aan de organisatie, aan de wedstrijdleiding, mag ik zeggen. Kunnen we ze hebben? Want op deze manier... Het binnen wat poesters. Timo of Brent die veel wil denken. Ik wil in ieder geval nog even zien of ik mijn sprongmeidje ken. Hij zit nog klaar. Ja, Brent Monsma bij de jongens, eerste batten. Ek die stok beweegt. Hij gaat alle kanten uit die stok, dus dat wordt een stuk lastiger om nou richting te springen. Oeh, wat ben ik dikke poesters er nou aan. Het lijkt het wel alsof het continu onhoudt. Dit lijkt het op zich een hele goede sprong te wijzen. Komt een stukje verder als hij sprong van krijgt. Dan Nou, dat is knap. 58, dat is heel knap, ja, want hij gaat wel verrekte snel over het derde punt, maar hij zal die wien wel goed in de rij gewoon aan nou. Hij gaat nou richting de centimeter. Hij praat al even met de technische commissie van wat gebeurde er nou. Ik Hij weet niet, moest je even zullen thuis wachten. wel net jaren, maar als je de BM eens even, het spul waait dus juist van de tafel af, in de vlagen. Ik ben benieuwd of dat zou wel terug in ken. Zo, daar gaat de pols Ja, wel weg. dan gaat de pols voor de Nee. tweede keer van de middelste baden, die waait weg wordt. Ja, Nou, dit kan wel eens een Dit, hele moeilijke object worden dat voor denk de ik technische commissie, want ja, zo kan je net springen. het lijkt erop alsof vooral de middelste scores last had, maar als we naar de vlaggen jongen dan, ja, het neemt nou echt even on, hè, de wien. Nou, wij zitten hier in een kate met een Loekie en wij zitten hier ook een scootje op de stoel. Dus ik vrees haast dat we misschien wel even uitstellen moeten. De verwachting is wel dat het in de rim van de media een beetje minder hut waaien zo. Maar voorlopig vernemen we daar nog niks van. Nee. Ja. En dan ben er natuurlijk een categorie mensen die je familie net binnen, omdat die dit al verwachten. Die zullen thuis wel denken, ja, ik blij dat ik net, blij dat ik er net ben, maar Want ja, dan wordt het Ja. weer een heel overhaal namelijk, Hannes. Ah, dat Want denk- dit is wel promotie-degradatiewedstrijd. En Ja. deze binnen vallende wedstrijden al. Dus als dit vanmiddag gekrast wordt, ja, dan... kunnen ze alleen nog mooi Jonno nog inhalen. Ja. Dus dan hebben we een volgende dilemma. Nou ja, we moeten maar even afwachten. Ze kunnen Joert in elk geval nog een skofje uitstellen. Want het is nog een skofje licht. Ik denk eerlijk zijn, het is vooral de middelste scores die er last van had. Want de vrouwen en de jongens die springen gewoon terug. Alleen nog ja, we missen toch een stukje beschutting hier achter de scores. Waardoor dat de pols makkelijker uit de polshouder waait. Maar ook op een jonge scores, ja, dus just die pols bovenin wel 20-30 centimeter heen en weg in. En Ja, en blijven die famkes dan een beetje boeten Scott in verhouding? Zo Want liep het wel, hè? Het liep die- alsof die dat ben de BM lichtsten. Ja.
Maar daar liep het de wind krijgt wat minder vet op de ha. Ja. Nou, in ieder geval is het er, liep het alsof die Bjem toch iets van wien pakken daar. Maar als je maar naar de jongens komt, dus just het sticker gewoon een beetje in de weg in. Het is net een heel soort, maar ja, het komt bij de insprong op, ja, op zulke lietse dingen gewoon. En als die pols dan heen en weg waait, dan, nou ja, dan kan het krijgt die hele seconde schelen die is nodig hast. Dus zullen zien Binnen jongens, staat nou klaar. Jurre de Jong. hoe Jurre het erop brengt. Dit liep het wel heel goed, maar Dit is beter. Jurre- Dit is aardig Ja. beter. en dan zien we dat zowel bij de middelste als bij de dameskomers de polsen eruit waaien. Dus ik denk Ja. nou dat de wedstrijdleiding niks oors dwang kan dan even de wedstrijd stil is. Want Dit had geen doel meer hier. het had net zoveel zin. En ik heb neigen dat de springen nou aankomt erin en de polsen waait vol uit de harder. Dan krijgen we alleen maar ongelukken. Dus ik denk dat ze zullen zien van ja, wat is wijsheid. Misschien is het tot 10 minuten wel wat minder, dat ken ik. Maar van nou... Hast u dit nog een keer maken, Hans? wie had Peken in de joude heen het vrij vaak. Hè? Dan waait het van de zijden en dan waait het direct uit de harder. En volgens mij hebben ze toen ooit een regel bedacht dat boven een bepaalde windkracht er net sprong worden mocht. Maar Ja, het is windkracht cre- 5. ja, ik weet niet meer precies wat er in de reglementen staat. Maar Maar Sjen, hoe er staat die iets dingen wapperen in de hoeken Ja. in de vlagen. in de vlagen, dat is het. Ja. Wil ze nog melden kennen dat Brent Monsman is krijgt bij de jongensgroep zijn eerste afstand verbeteren naar 16-92. Voor wat het wurg is voorlopig, want ja, het is voor hem maar te hopen dat de wedstrijd geldig blijft. Wils het erop liep alsof de dames en de mixed klasse, eigenlijk de middelste scores, ophouden binnen mijn spring. Wils de jongens toch wel terug in. Misschien dat die reclameborden daarachter misschien wat wienfjot pakken, dat is lastig te zien vanuit jaren. Ik denk dat er wel eens is. Tussen de sconsen. En volgens mij wordt er nou besluiten om echt deze sprong net te laten teruggaan, want er wordt wat heen en weg floten. Een stormwedstrijd, Hannes. Perelin hebben we dat op een zaterdag op het FK in Wezen. Simmerstorm. Ja. Toen waren besloten we maar het maar terugkomen naar Snijn. Dat wil vrij uitzonderlijk. Toen waren het inderdaad minder hard. Ja, En wat kregen we toen een fantastische wedstrijd. Achteraf. Maar toen werd het echt onmogelijk om te springen. Vanwege een fieste huddewien. Ja, en wordt dan het kennislepen voor de tweede keer misschien toch skrost. Justerjonne weer vanwege het Rijnwetter. En snijdt de midje de wienwollen een spulbrekker worden. Nou, wat ik niet schrik al zei, er is eigenlijk nog maar één optie om het eventueel nog te verstellen. En dat is Menje de Jong. Menje te jong, ja. Want Tiesje de Jong staat er alweer een tweede klas wedstrijd op het schema. Ja. Ja, en we waar gaan het zien wat lepen ze alweer in het heidenskip. misschien schrappen ze hem ook wel, hè? Dat weet ik niet. Nou ja, dat zou dan helemaal sneu werden, want de tweede en de derde klas hebben gewoon lept. Ja. Nou, er komt nou bericht binnen dat de commissie, de wedstrijdleiding, beslist had om voorlopig de wedstrijd even voor een jelle uren stil te lezen. In de hoop dat de wien een wat deljouwt. Nou, de reglementair kent dat. Even een jelle uren stil lezen. Dat maait dat 2 keer. Nou ja, ik ga mij maken dat het nog langer gesteld wordt, want ik herinner me nog aan het NK. Ja. Dat Mintjes lept weer zo, dat waren uiteindelijk een jongenswedstrijd. Ja. Nou ja, goed. Dan Nederlands record Bart Zelmholt toen. Ja. Maar normaal hebben we altijd nog bij jongenswedstrijden en dan heb je die ruimte net om nog zo lang de wedstrijd uit te stellen, want dan wordt het te donker. Nou, dat is het geluk dat ze nou Mintjes beginnen. Ja. Maar voorlopig dus vanuit Burgum even een jelloere skoft
In de hoop dat de wiener wat deljouwt. Want zolang als de Poolsen continu uit de Poolshouderij waaien, is er absoluut geen lieperij mogelijk. Dus ik zou zeggen, hou op afstand het apparaat in de gaten. Zodra het we kennen, pikken we het op. Maar voorlopig is het in Burgum bij het Koningslepen even een jaloere skoft. Ja. Ja, maar nee. Alles spul je wel in de gaten. Ja, ik is dat. Nou ja, dat is het, hè? En ik ken dadelijk even over de afslag. Maar het is goed dat ze nou zijn na even net. Ja, ik ken het Eerst niet. het kind echt niet. Weer risico. Net vertrouwen. Voor de uit, hè? Dus dat voor de...
Het zintje schijnt nog altijd in Burgum. Maar ja, er staat ook een Paul Wien. Toch had de wedstrijdleiding besloten dat we het voor de tweede keer beziekjes zullen. Even zien of de Polsen dit keer net uit de houders wij waaien. Want ja, Hannes Skarion, wij zitten hier naar een wedstrijd te zien die in dat opzicht sowieso bijzonder is. Want snijdt een beetje springen we net zo vaak. Maar de omstandigheden die ben wel heel dreig, hè? Nou ja, vooral San Hudde Wien, vlagerige Wien van achteren. Het grote probleem is op zich net eens dat de verniemste de Wien in de regen, waardoor de sneller is erin. Terwijl de Pols eigenlijk verder in het wetter kan staan. Dus dat is eigenlijk alleen maar voordeel. Maar hij komt echt een beetje van de zijden betieren en dan waait er uit de polshouder. En ja, dat mogen we natuurlijk net hebben. Dus op dat moment, op dit moment is dat eigenlijk hetgene waar het op vers rint. Nou, een aantal mensen had de bui al heen gezongen en die had haar uit voorzorg al aanmelden. Dan had ik het door de topklassers Nart Bransma, Theo Hopma, Isbrand Galema en ik Rutger Piersma en Bouwen Westert had hun daar al aanmelden. Daar had krijgt even achter op een Schanswest om te praten met de man die er wel is. De titelverdediger, Arne Galema. Precies. Ja, hoe stiert die hier? Nou ja, die was eigenlijk een beetje verbaasd dat het überhaupt er ook aan. Want die zei, ja, ik weet thuis en ik was net eens de klimpeel in zijn hut bij het bij ons. Hij zei dus, maar de winnen van een aantal oorlijpers die winnen er al. Hij zei, nou, ik zal eerst maar even bellen. En die zei, ja, het gaat gewoon terug. Dus, nou ja, toch maar weer vanuit Hilaar deze kant op kwam. En, nou ja, inmiddels is er op een keer de klimpeel in geweest, maar, nou ja, Claire, hij zit inderdaad in de leiden. Wil ze weer hier naar Dietmers jongen die de Pols voor ik denk de 4e keer zetten. Ja, die waait heel dit voort, hè? Die waait heel dit voort. Ja, en op de eerste scores bij de Famkes. Daar staat intussen Claire Lisanne de Jong. En daar komt zomaar haar onderin. Die Pols zit in ieder geval wel stil. Alleen nog ja, dan moest Mollo de punt krijgen en dit weer net een geweldig insprong. Dus dan moest alsnog loslaten. Ja, het zijn moeilijke omstandigheden, maar er is besloten om het toch nog maar weer eens te bezieken na een kwarte pauze. Ik verbeeld me dat de Wien een beetje minder hut is als niets krijgt. Ja, ja. Wils was jongen naar Jelte die hier komt en onderin. Jelte Veldman. En Jelte die draait er, krijgt heel raar omheen en die mist hem eigenlijk bij de insprong. En dan kunnen we gelijk naar de middelste scores zien wat Dietmer in zijn tweede poging kent. Krijgt wie de wiert. Dietmer van der Wal. Hopelijk had hij nog een betere loop in sprong. Dit liep het een stuk beter. Had nou keers rug door. Alleen nog ja, had nog te weinig tijd. Hij denkt yes, maar ja, je shoot dat baltje en had maar nog een meter verder willen daar bij die afstand van Wieberen Skukken van Santje en 98 in de buurt komen. Alleen dit weer een goede sprong, vooral als neig is dat er een tijd lang stilstaan had om, nou ja, om de redenen die we correct noemen. Ja, Dietmer van der Wal van het Heidenskip, de eerste sprong wiet. Nou, in elk geval een afstand op papier. Ja. Ja, Sjoch nog eens vertwijfeld achterom. Wat komt er op het boord? Komt er wat op het boord? Nou, dat zal... Nog net. Hoop ik net dat de meetapparatuur uit mijn waard is. 16 meter 40. en 40 centimeter. Nou, het is een afstand. Het is voor hem waarschijnlijk net in je werd er heel fleurig van wordt. Nee, pakte mij de tredde plak in zijn groep. Vierde denk ik. Oeh, minder hier ik nog Santje 18. Ja, klopt. Ja, en Jarno Hoekstra hier 1655. Ja. Nou, 1640 komt toch op het boord voor Dietmer van der Wal. Hij had nog een sprong te goeden als alles een beetje mee zit. En dat brengt dus bij de eerste scores, ja, weer bij Sietse Lefferts. De man op dit moment. De man in vorm. Ja, zeker. De laatste 2 wedstrijden, wat wie het, 18-4 en 18-38 meen ik, of 18-6 in Weesem ook. En in dus in Weesem gaan we er niet in het Spaans, want daar sprong er voor het eerst in zijn leven, nadat er een PR hier van 1586 sprong er in 1 keer Santje 02. Ik praatte toen al even met Ciment, die zei nou het komt er nou eindelijk uit, want op het training springt er telkens al Sofie, maar op een wedstrijd net. Maar hij ging in diezelfde wedstrijd van Santje 02 naar 1803.
En de wedstrijd later naar 18:38. Dus Ja. hij is haast 2 hele meter vooruitgang in zijn PR. Bij die sprong was een insprong super. En hier sjost hem echt een beetje naar beneden liedje. En dat hier volgens mij de sprong je var echt een beetje. Toen hier hem ook net gelijk lekker. En dat hier bij die 18 meter sprong, toen hier hem gelijk goed. Dus ja. Ziet mag nog een beetje onder wien wennen en onder snelheid. Want de farm is er zeker op het moment. Hij had nog een sprong te goeden. Ja. Ziet zijn efforts. Maar het zal dan wel gebeuren, Martin, in die tweede sprong. Ja. En op de middelste batten staat dan weer klaar. Ziet ze ketelaar. Ja. En dat is natuurlijk echt een jongen die al aardig wat snelheden had dit seizoen. Vanuit de tweede klasse promoveert naar de eerste klasse. Een hele mooie insprong. En al een paar keer over de Santje Meter West. Maar komt nog net uit met de klimslagen. En ja, die stok je het eigenlijk wat te snel over het derde punt. En ja, dan kom je meters te kwad. Het stokje werd nog even op de laatste indrukdeel zetten. Maar goed. Ja, dat zal een afstand voor de statistieken Ja. worden. Want hij noteerde niet correct al 16:34. Nou, daar komt er in elk geval net oer heen. En dan mij Minne Smit aanst beziekje de man uit Weesem. Om die Santje 18 dit te noteren in zijn eerste sprong. Om daar nog wat beat te liepen. Ja, want op dit moment is Wieber en Skeuken die in die groep begon met zijn eerste sprong nog steeds de vierde met Santje 98. Ja. Zijn op minder hoe de 18 meter ken. Ja, toen werden we voor het hoofdvol. Want Ja. dat was de eerste sprong. Ja, dat liep goed. Ik denk, nou, dit de trend is dan. Ja. Maar in tussentijd, voor de meesten die wat later inschakelen, had het hier even een goed kwartier stillijn. De wind die weer dusdanig hut dat de polsen spontaan uit de polshouders waaien. Ja, dan kun je net meer springen. Maar het is wat aannaam en dus beziek je het weer. Nou, mij Jasper Haanstra. Jasper met de oor in. Ze had nou een hele goede loop insprong en deze sprong, dat is sowieso een verbetering. Ja. Maar toch, ik ben een eind uit koers en Ja. het is minder 4 als dat het eerst lieke. Klopt, en bij de uitsprong lieten dus die voeten een beetje achter liek het wel. Hij kon die knibbels nog meer oploeken dat hij hem denk ik wel een hele meter in afstand scheelt. Maar hij valt een beetje uit de pols. En dat is zonde, want het wie op zich een hele goede sprong. Al dat is het nog steeds, maar er hier nog meer in zitten. Ja, in die jongensgroep on kop Brent Monsma van Semerum. Ja. 1692. De tweede plak daar is voorlopig voor Timo van der Knaap. Die nou dadelijk in actie commercieel maar 1616. En we binnen benijd wat Jasper Haanstra je noteert. Ja. Dat hij hem in de top 3 mengen kan. meter 32 budget op dit stuit het derde plakje voor Jasper Haanstra. En dat zo budgetten dat hij mij naar de finale. Minne Smit. Minne Smit. Meisje in oren en dit Minne ligt het Smit. heel goed tegen Wat van nog Minne. Minne Smit. Yes. Dit gaat al inderdaad richting het baltje van... Nou, dat kan in de buurt van die 18 meter komen. Dit liep het heel goed. Het is vanuit dit plak een beetje les te zien. Maar daarom show Erik. Daarom zo op de camera. Ik denk dat het iets minder 4 is. Liek het krijgt wat minder 4 Ah, als dat je- blauwe baltje, maar dat is echt maar een indicatie. Ja, In elk geval verbetert hem al. Die Santje en 18 die er in de eerste sprong hier, die leert er hier voort. en dan ben we weer een laatste springer van de tweede ronde. Zo hier, Timo van der Knaap. Ja, bij de jongens, daar staat de prins van Burgum. Timo van der Knaap uit Snits. Santje 59 show op het scorebord voor Minne Smit. Dat is een verbetering van zijn eerste sprong, Santje 18. Maar nog net verder als Wieber en Skeuken die met Santje 18 nog steeds de vierste afstand van de dij had. En op zich is dat echt wel een afstand, of tenminste een mooi richtpunt voor Timo van der Knaap. Ja, We zullen zien hoe Timo vergeet. de wind is wat voort. 16-16 correct. Dit insprong liep het heel goed. Dat Pols die Ja, zit dit stil, zult maar die get, of die zit stil. Die
Ik geef toch nog de hut. Kees er rechtdoor, springt richting het baltje. En op zich is dit wel, nou, het is een knappe sprong. Het zal richting de 16-92 in van Brent Monsma, maar ik denk net verder. Maar ja, bij het Koningslepen gaat het uiteindelijk straks om die finale. Ja. En dan moet je eerst iets te komen. Dus het is een En dan beetje moet je bij de ziek eerste in het truien plakje. weer de jongens eindigen. En daar Ja. stiert hij nog wel, maar de tweede plak. Hij verbetert hem licht. 16-32 springt er inderdaad. Hier zullen we weer wat verder verwachten, maar dat is lastig te zien vanuit Jere. 16-36, dat is de eerste afstand nota voor Timo van der Knaap bij de jongens. Daarmee stiert hij op de tweede plak achter Brent Monsma. En dat is dus voorlopig een finale plakje. En dus houdt hij de kans om zijn titel van prins te verdedigen. Ja, daar Arne Galema is even een slagje tot het publiek west. Bij zijn vrouw en dochter langs west. Dus wij zorgen dat Jelske hier helaas we hebben je het en of we hebben je het nou wie je het was hier al tredje 24 en tredje 40 maar deze sprong ja die komt Ja, Bloedman, net daarmee door het ja En zocht dus dat Noah de Boer steviger in die Friese leiderstrui zit. Want die noteerde 14-0-3, hè? en dan de man Maar Jelske zit nog wel in de finale natuurlijk, hè? die beskukken nou maar zie sprong dit liep het weer heel goed te gaan krijgt er moet derde punt nee helaas en ja dan ga je dus van Santje 98 naar 2 keer wie het en ja ik denk dat dit net genoeg zal wezen voor finale maar Nou. Maar ja, er binnen maar Dat klopt. 5 Ja. topklassers. ja, maar we hebben Bartek nog natuurlijk. En hè, Bart. Dus, Maar goed, die bent topklassers, net- maar eerst maar eens Ja. hoe die Santje 98 in. dat is exact. En wat doet er win? Klopt. Je weet het, Joert, net. Nee. Het is een vreemde lepperij hier in Burgum, want de zin is kind. Het is hier verder noffelijk, temperatuur is wel lekker alleenig. Er staat een palen wind Ja. die nogal vlagerig is. En die maken het leppen moeilijk. Net makkelijk. Martijn Sudersma. Van zijn tredde sprong bij de jongens. dit liep heel goed van Martijn. Wat doet Martijn Sudersma? Nee, je te scheef. Doet het net om. Nee. En is dus uitskekelen hier in de jongensfinale. Want die 15-29 van zijn eerste sprong, dat zal maximaal het 4e plakje budgetten. En dus is hij hier klaar bij het Koningslepen in Burgum. Ziet op zich al aardig heeg, maar ja, je moet er voor joch gaan. De kransen zijn klaar met de zinnenblom erin. Voor de koning en de koninginnen en de prins. Ja, die worden pas uitdrukt na de finales. En die finales zullen vast plak vinden nadat alle leppers hier eerst 3 keer lept ha. En dan mag je de finalisten alle keer nog 3 keer beziekje om de 4e sprong van de dijdel te zetten. Want in die finale begeert iedereen weer op 0. Dus wij zorgen dat Noah de Boer haar klaar maakt voor haar laatste sprong. Ze staat nog steeds met 14 draaien op nummer 1. Ja, zo, en als je hier koninginnen willen willen, dan zal er nog wel even wat video's Dan staan, moet er inderdaad even wat bij. Een goeie jongen in. Komt goed in de pols. En dit Oeh, ligt zit een er heen, hele hè? Die goeie zit er terwijl. volle Ja, dit gaat richting de 15 meter. Zo, Dit is ik richting super. PR. Dat denk ik al haast. Dit kan wel eens richting een persoonlijk record gaan. Die zullen eens even zien. Die oren wie al fantastisch. Haar persoonlijk record is 1486. Nou, ik denk dat ze daar al voorbij is. En het zou me niks verbazen als dit verder is. We zullen zien wat er op het scorebord komt. Mijn spanning wordt er wachten op de meter. Coach Auke Zielstra zit erbij. Want wat ze ziet er fantastisch in bij de eerste slag. Ja, de oren wie al super. Ah, ze even naar en... Jere. Jarno. Op het middelste score springt Jarno hier voor het eerst over de 18 meter. Jarno Op het- Hoekstra. Super Jarno. We hebben hier een dikke 18 meter te pakken. Maar Noah de Boer maakt dus een verbetering, een evenaring van haar persoonlijk record met 486. Hoe bestaat het? Maar speelt gemaakt, hè? Dat, Ja, daar ja. maak je een topke straks op en daar kan haast nog wel een meter bij op dit station. Ja, die 1486, die neemt ze mij voor het klassement. Verstevigt Ja. dus haar leidende positie.
Maar mocht zij in de finale komen straks, ja, dan gaat zij ook weer gewoon op 0 beginnen. Dan gaat het weer Hè? alweer op 0. Maar dit is binnen. Dit had ze En dit is een hele mooie. Ja. Wat noteert Jarno Hoekstra daar op die middelste batten? Neemt hij de leading oer Ja, dat zou sowieso, maar van Wieberen Skukken? het zult om en bij de 1830 denk ik, 1840 wezen. Wat zult Eerst joggen we even bij Mats Tolsma. 2 keer weer er al in de plomp. En nou? Deze keer denk ik weer, hij krijgt hem Nee, waarschijnlijk hij bleef droeg, maar daar is het mee zijn. Ja, dus land hij- voor de orenskons. En dan is het waarschijnlijk een buitende sector. En Wils- dat betekent, dan moet het net opmetten. Wils En wie dan iedereen je het van niks heeft. 1864 kunnen noteren voor Jarno Hoekstra en Zo, is daarmee op dit moment de nummer 1 in de wedstrijd. Safir had er dit seizoen nog net west. Nee, Jarno die een Hoekstra. super goede sprong van hem. Dus, nou, Wils wij- Berber Haastra. Ik zeg dat Berber een hele goede sprong maakt. Komt nog net in de buurt van het baltje, maar ja, voor Hardman een hele goede sprong. Ik moet zeggen, Hannes, het lijkt erop dat de omstandigheden wat beter moeten binnen. Nou, de afstanden worden wel wat beter. Ik weet niet of de omstandigheden beter Ik had die worden. idee minder waait. Ja, En dan is het al beter. ja. Misschien binnen springers en naar 2 rijden sprong ik al een beetje onwend. Dat ken ik uitmeidje natuurlijk. Het is een beetje ziekje naar het juiste plek waar wij dus het beginst om te rennen. Nou, en ik bedoel, de polsen waren net Ja, met de polsen nee, dat erbij, scheelt dus- sowieso een heel soort. Nou, Fijke dan op de middelste skons, die had al 2 keer in het wetterlijn, dus ja. Dan zien we wel dat die pols alle kanten op gaat en nou ik voor Ja, Fijke denk uit de je harder er, waait. Ik zou Dus, correct zeggen, er komt nou toch weer een poester uit. Ja, Ja. en dan is het toch weer mis. ja. En zo kan het wel eens een lange beetje worden. Ja, Ho. Het is echt bij vlagen, letterlijk. ja, want het liep beter te gaan, maar Het liep beter. het volgende moment dan waait de pols dus weer uit de harder. Jongen, jongen, Dus je volgens zal nog mij- maar wedstrijdleider wezen. Ja. Wat moet je dan besluiten? Ik denk dat ze het gewoon per sprong wat moeten beschermen, want bij de dames en bij de jongens liep het op zich nog wel aardig. Ja, Brent Monsma gaat toch maar gewoon verder met zijn pols te zetten. Want Ja. zolang het er niks afblaast wordt. Maar echt die pols die gaat wel heen en weer. Hè? Vreemd hier in uw keten. Het schommelt zo nou en dan eens even. Zwargen dus voor Sietse Hilbrand, de wedstrijdleider. Want ja, wat maak je hier nou mee aan? Dit ben, ja. Maar even wachten, zei er. Ik ben weer winpoesters, even nog lezen. Je kent het zo volle. Nee. Het waar bepaalt hier in Burgum wat er mogelijk is. En dat is op dit stuit even net zo volle. Nou, Brent die doet zijn trainingsjas in ieder geval uit. Dus die is wel van doel om hoe dat baltje te gaan. Maar zijn eigen baltje dan. Maar Ja, Fijke Stellingwerf zet toch de pols maar weer. En op de vierste batten, daar leidt het even stil. ja. Als we daar nog melden kunnen dat Berber Haasman die krijgt 12 meter 67 noteerde. Dat is op dat stuit het derde plakje bij de Famkes. En Brent Monsma, ja, hij noteerde 1658, 1692. En mijn nodig beziek je Ja. die centimeter om te vallen. En daar Oh, zie ja. ik hem echt wat aan je Ja, staat. dit mooie opbouwende lijn. Had waarschijnlijk Lepte dit hier al een IPR van 9 meter 30. Niet heidenskip. Ja, Nou, dan ben je een grote jongen, hè? zeker. Komt om met zijn oor in. Had een rare dribbel in de aanloop. En vaak betekent dat de oor in juist iets te kwad is. Nee, verbetert hem net. Maar, schrale troost, steert nog steeds met kop en schouders op de eerste plak. En had dus hele goede kansen voor de jongensfinale. Ja. En dus ook voor de titel Prins van Burgum.
Dat is wel apart, want Brent hij krijgt wel 2 goede lopen insprong. Dus is zo de stinken het er hem dan onpast die onloplengte. Maar hij dacht in ieder geval dat er net uitkwam en dat er dus een extra pas nodig hier om vol uit te komen. En dan is het gelijk bij de insprong is het mis omdat je eigenlijk al in kan doeken. Danielle Hielema. Bij de vrouwen of bij de vrouwen. Danielle Hielema. Maak het een goede sprong. Oei. Redelijk. Noteerde Tolve 35 in haar eerste sprong. Daarna een wiertsprong. Maar ja, dit genoeg is... voor het podium is net, denk ik. Zit er al. Nou, inmiddels zit de pols weer in de polshouder voor Fijke. Op de middelste scores. We zullen zien dat hij nou wel naar de andere kant kan naar 2 wiertsprong. Deze sprong liep het heel goed te gaan. Hij komt nou wel over de derde punt. Get een heel eind uit koers. En dat is zonde. Want hij ziet het heug genoeg om voorbij het baltje te kunnen springen. Op de rechte oergang weer. Maar Ja, hij is in verhouding een van de lichtere leppers natuurlijk. ja, 2 wiertsprongen nou in elk geval een droegsprong. Maar ja, daar is hiervoor het zullen net een Burgum kan wezen. Nee, ik vraag me ook als ze hem in het tellen, want hij is dusdanig via de koers dat het wel eens een keer boeten de sector kan wezen. En dan is Fijke, denk ik, voor Joet ook uitsprong. Danielle Hielema noteerde en krijgt Tolve 47. Blijft er mij op het 4e plak in de categorie Famkes. En is dus ook clear, Joet. Wilst Lisanne de Nee. Jong derde. Fijke Stellingwerf, boeten de sector. Noteert dus Joet geen afstand. En Brent Monsma voor de statistieken noteerde nog een 15-32. Maar ja, die staat natuurlijk op kop. Maar die 16-92. En is op dit stuit de te kloppen man bij de jongens. Wat kent de concurrentie? Jure de Jong, de plaatselijke favoriet. Hij kan jongen mij een PR over dik over de centimeter. Ja. Kwam eerst sprong Wiert, toen Fietje Santje. En ja, daarvoor is er Joet net. Je kan. Nou, Dit liep hoe het een liep stuk dit? beter. Dit liep het aardig beter. Nou, Dit liep het een stuk beter. stuk beter. En ik weet net hoe vier dat dit zo is dat er nog in de buurt komt van nou ja, van een Maar top laten we even zien draaien, wat maar derde drompel is. op dit 15-32 is het derde Ja. plak op dit stuit van Jasper Haanstra. Nou, daar moet je in ieder geval omheen, hè? Daar komt er in ieder geval wel bij in de buurt. Toevallig ook de afstand die Brent Monsma niet krijgt, liepte. Die 15-32. En Lisanne de Jong uitboetenpost, maar haar onderin. Maak het nou in ieder geval een droegsprong. Na 2 wiertsprong is dit een stuk beter. Maar Lisanne is denk ik na deze uitsprong voor Joet. En dan zien we dat Dietmar in ieder geval zijn pols weer in de houder had. En dat hij zich opmaakt voor zijn laatste sprong. Na 1 keer wie het en 64, nadat er zeg maar 4 keer de pols uit de houder waait is, maakt het hier zich nog klaar voor zijn derde sprong. De pols gaat wel alle kanten heen en weg, maar dit met maar de onderin. Dit liep het heel goed. Insprong zwaait er een beetje eromheen en hij had te weinig tijd om met rug de koers te gaan. Nee. En ja, dan baalt er van zijn prestaties van Joet, want hiervoor is er net uit het heidenskip bij kwam. Makkelijk. Nee, maar we deze wedstrijd dan toch een beetje omschreeuwen als een beetje een loterij, Hannes? Nou, Of is dat te bot zijn? het just bij dit soort wedstrijden vaak dat degene die al goed binnen, zoals bijvoorbeeld een Brent Monsma springen, lieke goed, ek 4 Joet, of iets vierder dan de rest. Het binnen nog net altijd de topsprong, maar in verhouding springen er wat beter en nog steeds iets verder dan de rest. Dus je dat ek bij de dames, of bij de famkes, nou de boer zit ek op dit moment nummer 1. Dus ja, hopelijk gaat het mij straks een beetje lezen en nou ja, is het wat minder bepalend per sprong, of had de wien wat minder invloed op het springen. Want dat is wel zonde natuurlijk, dat de ien springen de wollijst van had en de oren wat minder. Dus wij naar de jongens komen, Joggen. Ja, want daar is best nog wel wat mogelijk.
onderin. Voor Jasper. Valt een beetje in de pols, maar kennen hem nog goed derde punt krijgen. Nee, los. En dan is er na een rondje om de pols. En Jasper uitsprong voor jou, denk ik. Kwam net lekker uit met een oren en sprong eigenlijk een beetje. Ja. Net snel genoeg met het borst naar de pols. En dan, ja, dan druk je de pols eigenlijk wordt fjot. En ik zei Jasper, maar ik bedoelde Jelte Veldman natuurlijk. En daar maakt het Sietsen hem nog klaar voor zijn treddensprong. En op de middelste schons hebben we dan Sietse Ketelaar die daar zijn treddensprong maakt. Sietse Ketelaar uit Heeg. Voor zijn treddensprong. Springt goed in de Ken pols. die nog mee? Er iets Bij de omheen. finale. Of zit het erop? Nee. Het zit erop voor Sietse. Nee, 16, ja, nou, nee, 16-34 en 15-43 is dit net een verbetering. Nee. Eigenlijk een beetje dezelfde sprong als correct. Bij de insprong net heel genoeg en had wat les van een wiensider. Ja, dit zijn net omstandigheden waar de lebbers vaak met de krijgen hebben. En dan moet je toch even anticiperen kennen. En, Ja. Ja, dan duwen toch de toppers vanzelf weer een beetje naar boven. Ja. Die kunnen blijkbaar toch iets beter omgaan met deze wisselende omstandigheden. Ja, en het is misschien ook wel correct in hoe zelf ik insteld best. Wist als bijvoorbeeld al denkt dat er les van haast, dan haast er ik les van. Dus, Het is dat- ook een beetje mentaal. Dus. nou, dat scheelt sowieso, zei ik, ja. Maar als het echt zoals correct die hudde poesters binnen, dan haast er ik echt wel, dan verneemt het ik echt wel. Dan is niks te vertellen. Nee. Nou, Minne Smit. Ja, staat voorlopig op het derde plak, maar die Santje 59. Die zal echt weten dat hij wat bijmaat wil hij van mij naar die, of vanmiddag mij naar die grote finale. Nou, voorlopig staat er derde. Dan maken we er nog even bij rekenen dat in de derde klasse Bart Helmholt 9,81 meter genoteerd had. Dat is nog steeds de eerste afstand van het Koningsleppen. Nota. Dus dan staat al vierde. Dus hij zal er nog wel wat bij hebben willen. Sietse Ketelaar sprokkelt toch nog 2 centimeter erbij. Maar blijft vijfde met 16,30. Ja, en wat kan Sietse Lefferts? Ja, Kam krijgt net lekker, 2 keer lekker uit met de loop. Werd er zijn insprong eigenlijk correct wat, ja. Alles of niks voor Wat er Sietse net helemaal Lefferts. hier. Dit liep het Gaat er goed, bijna naar de dit liep het finale, goed, gaat er dit net liep bijna het naar de heel finale. goed voor Sietse. Dit gaat Oeh. heel vier. Yes! Hoppakee. Dit gaat richting de 18 meter. Daar is hij. De man in vorm. Yes, die hier we op hoop. Toen zei ze bij de insprong. Hij hier hem nou wel lekker. Die En gaat ja. over een centimeter. Dat is richting de 18 meter. En Sahut kan het dan verhoren. Ja. En deze pakte voor het klassement. Ik hier dus even uitrekend. Hij moest nog 6 meter wel richting het pompenbladen shirtje in. Maar volgens mij pakte er nog haast wel 3 meter bij. Dus ja, nog één zo'n wedstrijd. En hij kan richting het pompenblaadje in succes. Maar we zullen eerst even zien wat er voor hem op het scorebord komt. Intussen staat Claire Minne Smits. De middelste batter bij de mixklasse. Wils wij zorgen dat er 18,20 op het bord komt. Zo, dat is Voor een Sietse eerste Lefferts. sprong ooit. Ja, dit is een hele beste. En volgens mij is het sowieso zijn beste sowieso voor het klassement. Want hij had die 18 trial ook in het klassement sprong. Ja, die 1838 weer in de finale. Of 38, ja nee, die wie. Dat weer de laatste finale sprong. Ho, wat een vorm voor Sietse Lefferts. Nou, meneer Smit. Hij had je wel eens won in Burgen. Minne, mat klimmen. Klimmen jongen. Gas. Doe maar binnen. Doe maar. Wat een Weer. sprong, wat een Doe maar, sprong! jongen. En nou die achterom, daar komt er aan! Nee, jongen. Oh! Minne wachtte 2 keer. Hij denkt yes, maar eigenlijk hier misschien al jeder terugklimmen matten. Nou ja, het zie je erom, hè? Je weet het net, maar Hij zo'n kent wie er zelf in de een reg. lijntje. Ja.
Hij kwam mij krek net lekker uit met de klimslagen. Hij moest iets te snel stoppen met klimmen om uit te springen. Maar oors dan weer er voorbij dat baltje west van Ik van denk al Jarno. dat er verbeterd. Maar Maar dit is in ieder geval lekker een mooie 8 meter. Het zult denk ik nog net 8,64 wezen. Maar laten we nog even wachten met hoe vier het precies is. Maar in ieder geval 2 mooie sprongen op rij. ja, het kan dus wel. 8 zoon voor Minnesmit en pakt hij mij het tweede plak. Ja. En Wieberenskuk is daarmee het redden worden met zijn zoontje in 98. Nou, Jasper Haanstra. Ja, die zit nou in een vierde. Ja, Die valt nou krijgt boet in de finale. Het derde plak is 16:37 van Timo van der Knaap. en dit leek het heel goed te gaan, maar hij moet hem wel recht houden, maar Een rondje om een stok, ja. maar kost te veel energie. En dus weet Jasper Haanstra dat het er joert net in zit. Finale biedt Koningslepen bij de jongens. Spietig voor hem, hij blijft waarschijnlijk vierde. Dan hebben we nog 1 springer te gaan op bij onze jonge stapklas en dat is Timo van der Knaap. En ja, De titelverdediger, hè? die had ontnood als 16 en 16 zo'n 30 sprong en die shot natuurlijk dat... Is al wist van de finale. Ja, klopt. Ja, dus het hoeft net per se, maar het is misschien wel lekker als het over die 8 meter afstand springt, want dan meest als laatste in de finale springen. Ja, meneer Smit die praat nog even. Nee, met Freek Broekstra. Ja, wat een wedstrijd, wat een sprong. Hij stier stil, klom even terug, wachtte weer even, klom nog een keer terug, ging ik nog rechtdoor. Maar ja, het bleef bij 18-0 zo'n. En het is dus maar de vraag wat hij daarmee Joen vanmiddag Mike naar de finale. Ja. Meneer Smit, ja, hij begon in de topklasse. Is intussen afzakken naar de mixklasse. Maar goed, na een paar goede wedstrijden kan je zo weer promoveren. En deze 18-0 zo'n kinderbroeken voor zijn klassement. Jasper Haanstra. Bij de jongens noteerde nog 15.08. Maar ja, heel 15.32. En is dus bij de jongens uitschakelen. Ja, wat kent deze man? Timo van der Knaap. Hoe springt dat, Hannes? Zodat je al zeker weet dat je finalist bent. Ken je dan wat rijden? Normaal sprutsen wel lekker, alleen nog nou wetende dat je daarna nog 3 pogingen gaat en dat alles weer op 0 gaat. Ja, dat is eigenlijk een beetje... Nou ja, dan is de vraag van oké, ik ga finale, ga ik nou mijn krachten nog sparren of net? Want het is toch wel een belasting. Dan kan ik zeggen van ik heb hem nog voor het klassement nodig. Ja, dat kan natuurlijk echt. Ja. En daarin staat hij tweede, maar net Precies. precies 4 achter Brent Monsma, Nee, hè? en elke meter die je, of elke centimeter die je kan pakken, dat is natuurlijk mijn om. Dus ja, je liet hem sowieso net rennen. We zullen het zien. Timo van der Knaap. Maar als je nou Treden maar- sprong. Dit liep het een stuk beter. Deze stok zit stil. Hij kan klimmen. Oeh, daar komt Kan er er- aan. Oei, oei, oei. Nou, we kennen denk ik wel zeggen dat Timo het plakje voen had. Alleen hij mat nog even recht door. Want dit wie heel spannend. Hij werd het zelf weg. Hij wierst al. Ze Maak zitten de vleen direct in. Hij maakt het toen een, maar weer recht. ja, hij maakt het een gebaar van nog per centimeter. Maar ja, ik kon net helemaal zien waarom dat er nog scheefgang mag zitten. Maar het liep in eerste instantie alsof ik eerst recht zoeken. Maar Dat betekent dat we oerginnen naar de volgende ronde. De ronde met de vrouwen, de senioren topklasse en de junioren. Ik die haal alle keer jocht op 3 sprongen. En daarna maak je weer de balans op. Want dan gaan de beste terug naar de finale. Allebei? Ja, Rutger Haanstra. Die denkt mij een warm gevoel waarom omburgen. Want die had hier zijn persoonlijke record staan. 2053. Dus het Friese juniorenrecord. Ja. Nog altijd. Dus die weet dat het 4 keer in Burgum. en ik de man op de middelste scores, Bouke, die sprong hier het 2069. Ja, zijn PR hè. Ja, Johanna is al En is de winnaar van de laatste wedstrijd met 89. Dus Bouke is in vorm. Maar ik denk dat deze dame eerst gaat. Ja. Hilde van der Wij uit Sint-Jabek. Die mij het bal hier bij de categorie vrouwen.
Wilde ik toch het idee had dat de winst nou dan weer even onhelpt. Hij bleef vlagerig, hè? Ja, ja. Ik zoek net te lang wachten dat ik die vrouw weer, want... Waar gaat als eerste? Ja, Hilde van der Wij. Hilde gliert het een beetje maar de insprong en ja, komt dan wel over het lijntje, maar ja, die eerste slag is wichtig en als je die mist, dan is je sprong al verleden. Dus het is heel zien wat Bouke op een middelste scores doet. Bouke de Jong. Hier in Burgum zien ultieme sprong dit hier. Nee, persoonlijk record 2069. Wat ken er Joet? Bouke met de onderin. Deze insprong is echt goed. Het lijkt het nog net in zijn raam, maar deze pols zit iets te vier. En dan begint Bouke met een wiertsprong. En ja, dat is toch een beetje zonde, want je krijgt een hele warming-up draait en je bent er klaar voor en dan koel je gelijk al. Maar klaar. Bouke weet in ieder geval dat het onder het technische deel net lijkt. De pols die gewoon iets te vier. Dus wij zorgen dat Rutger Haanstra zich nou klaarmaakt voor C-sprong bij de topklasse junioren. Wat kennen de junioren? Dit lijkt het op zich een hele goede sprong voor Rutger. Een beetje scheef, maar dit wordt een hele goeie. Ja! Dit gaat al dik over de 8 meter. Het begint denk ik eigenlijk al richting de 9 meter. Springt makkelijk, hè? Ja. Goeie constante stijl. Hij ging nog wel een heel eind uit koers, mag ik zeggen. Ik denk wel een meter of 3, 4. Ja. Is een beetje ziekje nog dit hier, maar het lijkt erop alsof we nou het plakje bij Voen had. Of in ieder geval wie de loop het probleem eruit had. Wie hier de vorige keer in Burgum echt goed op dreef. Dus deze scores leidt hem wel. Nou, van de helderheid om de finales te helien bij de vrouwen is de drompelafstand op dit stuit 12,67 van Berber Haanstra. Daar leidt op dit stuit bij de Famkes op de eerste plek Noah de Boer 14,86 en tweede is de Jelske Terpstra 13,40. Even zien wat Hilde van der Wij daar noteerde is krijgt. Al een tredje 46. En Hanneke Westert die springt hier al, denk ik, al richting de 14 meter. Ja, dit is de koningin van Vleiden Dier, Hannes. Ik denk dat we als Famke, hè? Ja. Leepten ze toen alle vrouwen voorbij. Ja, dus zij is titelverdedigster. Ja. Maar spreekt nou voor het eerst bij de vrouwen. En dit hier hebben we haar nog net zo 4 springers jongen als Vleiden Dier. Nee. Dus ik ben wel benieuwd wat daar uitrolt. En als ik het zou dan denk ik eigenlijk dat Hilde en Hanneke gelijk de nummer 2 en 3 plak voor de finale al bezet nemen. Maar we wachten nog even de afstand af. Op de middelste batten staat Claire. Jan Teerde Nauta. En de drompel om in de finale te komen is op dit stuit 16,40 meter. En Jan Teerde die pakte bij de insprong zijn eigen t-shirt al vast. Zo. Maak het wel een mooie bom. Ik zet het zomerbed even in de werk. De eerste meter van het zomerbed is droogzomerbed, maar ja, Jan Teerde hier hem net lekker met de insprong. En hij had wat een aparte manier van inspringen waarbij dat er de handen dusdanig leeg had dat het wordt voorkomt dat er de t-shirt ertussen had. Tussen de pols en de hoorn. En ja, dat liep erop alsof het nou het geval was. Jelte Volkertsma bij de junioren. Jelte uit Himmelen. Zak het een beetje met de insprong naar beneden en dan is de sprong eigenlijk al gelijk verlend. Ja, in die juniorengroep zeggen we eens krijgt Rutger Haanstra. Dit noteerde voet al een 18 meter sprong. 18,08. Ja. Ik ben hier wat te voorbarig. En dat is dus verder als de 16,40 van Dietmar van der Wal bij de senioren. Want we weten dat de finale hier in Burgum gaat om de beste senioren en junioren trommelkoor. Ja. Dus die 18,08 moeten we er nou echt bij rekenen. Dat is echt verder bijvoorbeeld in je centimeter als Menne Smit. Ja. En die stiert voorlopig op het tweede plak. Nou dus op het vierde. Dan is intussen de drompel verloren. Nee, die treden een Santje 98. Ja. Sigrid Bokma.
Sigrid Bokma bij de Fralje. Nou, Sigrid maakt het een goede sprong. Goede eerste sprong. Is op dreef. De laatste 2 wedstrijden had ze op een naam zetten. Nou, dit liep het de goede kant weer op te gaan. Dit gaat richting de 15 meter. Maar goed, dit is nog maar de eerste sprong. Dus laten we nog maar even zien wat het al je doet. We zien nu 2 kanonnen weer op een schoons en kleer staan. Ziet ze en wissen. En we zullen zien waar van de 2 als eerste zal springen. Nou, Jelte Volkersma bij de junioren noteerde en is correct 16-23. Is daar in de juniorengroep voorlopig 2e, daar ben ik nummer 2 West. Ja. Hanneke Westert, ja, 14-48, is in de vrouwelijkscategorie de 4e sprong. Maar ja, ze maakt Noah de Boer van de Famkes nog wel voorlitten. Ja. Dus wij zorgen dat Wis inderdaad de lange top op het pols had. En als just wordt verschil met wat die lange lengte doet. Die pols gaat nou wel echt een stuk meer in en web. Ik die even Sigrid Bokma vergeten, want die had 14-63. Ja. Staat er mijn eerste, maar echt die staat nog achter Noah de Boer bij de Famkes. Ja. Nou, Wisse Broekstra. Ja, die had zijn persoonlijke record gerecht bij de jongens. Ja, dat waar ik haast de eerste neem, zo vier wie dat. Mij de onderin, dit liep het goed. Ja, dit is al een stuk beter dan Wisse zijn laatste sprong hier in Burgum. Of zijn laatste wedstrijd, dus mooie beginsprong. Ja, zijn PR is hier 20-22, maar dat leefde er al als jonkje. Hij is intussen al een paar jaar junior. Hij is nooit meer verder geweest, hè, Nee. die 20-22. Dus wij sjoggen naar de middelste scores. En die pols die is haast net vast te houden voor de polshouders laten zien, want het gaat wat heen en weg. Ja, die polshouders hebben Ja, het ziet echt ze- een drege taak. Vooral diezelfde op de middelste batten, want Sietse die had even de tier natuurlijk en de technische commissie houdt het in de gaten. Normaal had ze een tierlimiet en dat had ze nog steeds, maar ja, met deze win dan zullen ze er iets soepeler mee omgaan. goh, die pols die slingert hen weg. Het is al een toer om hem bij te pakken straks op het einde van de loop. Ja. Dit is Liepen voor gevorderden. Ja. En dan ging ik er eigenlijk vanuit dat Sietse nou als eerst gaat, want vooral je zit ik al een beetje naar hem te zien van gist nog of gaan wij eerst, maar ik denk dat Sietse eerst die sprong maakt. Het is die al klaar. Komt er aan, zit ze Bokma. Hij is in onderin. Laatste paar stappen ben goed. Komt er goed uit en liep het er in ieder geval oerdere punten in. Gaat nog iets te snel en iets te scheef. En ja, nog net een superstart voor Sietse. En dan zullen we gelijk naar de orenskons. Ja, want bij de vrouwen, daar staat klaar Femke Brouwer. Ze wennen het in arm, leert van de afdeling Weesum. Ja, en dan had ik een persoonlijk record van roem over de 15 meter, dus... En Oei, Femke die je moet draait ze losleven. voor de stok heen, hè? Ja. Wisse Broekstra noteerde 16 meter en 8 centimeter en is daarmee de nummer 3 bij de junioren achter Jelte Volkertsma, 16-23. En achter de leider op dit stuit, Rutger Haanstra, 18-08. Maar ja, Nou, die Santje 66 in het midden, die is van Sietse Bokma. ja. Die is op dit stuit de 4e topklosser. Eigenlijk de enige mij aan staan. Het is wie het of ze zijn aanlast. Freek Kramer en Oene Galen, maar dat zijn de eerste 2 die daar nog goed binnen. Dus bij de junioren, Ja. Auke Jan Jilde, dat je Ja. die wolheug zit, maar te scheef jit om een mooie afstand deel te zetten. Ja, kijk, hij is junior. En dat betekent dat er inderdaad mij moet van maar de senioren om, nou ja, om een plakje te veroveren in de finale. Het is mogelijk, hij stond net vroeger. Ja, klopt. Wat denk je wat de drempel ongeveer voor jou het zal worden? Op dit stuit is de drempel al Santje 98. Wieberen Skukken. Ja.
Want we hebben junior Rutger Haanstra met 1808. Die Ja. staat op dit stuit gewoon op de tweede plak. Minne Smit, tredde. 1807. Wieberen Schukken, Santje 98. En Sietse Bokma noteerde Santje 66. Jarno hou ik nog. Ja, Jan Hoekstra Ja. stiert de eerste. Ja. Nee, stiert tweede, 1864. Ja. Want We moeten Bart erbij tellen. van de helderheid, Bart Helmholt liep de juster 9,81 meter in de tweede klasse. En dat is de eerste afstand. Dan zul je zien wat Freek doet. Dit leek het op zich net heel raar, maar nee, Freek draait erom bij. Mat dan loslitten en dan zien we dat die Pools inderdaad voor de dameskons eindigt. Waar Marit van der Wal kleerstiert voor haar eerste sprong. Ja, Marit van der Wal. Haar laatste kans om koningin te worden. Want zij had aankondigen dat ze na dit seizoen stapjes zal als vierlepster. Is Marit nooit koningin geweest? Jawel. Oh, Maar haar laatste kans om het hier nog te worden. Ja. Het is nog net vaak geweest, ja, maar ze is het wel geweest. Ja, en Marit had natuurlijk hele goede herinneringen aan Burgum. Want Ja. de enige 18 meter sprong van een vrouw op deze ierbal is maken hier in Burgum terug. Marit van der Wal. 18 meter jongetje is nog altijd het Nederlands-Fries record. Is alweer een periolien. Wie ik heel opmerkelijk, want dat had ze die na een kruisbaanoperatie. Ze hier een ongemak gehad met skiën. Kreeg een nieuwe kruisbaan, is helemaal oprevalideerd en liep er toen Zullen we je fantastisch vier. twaarsprong? En wat doet ze je? Wat doet ze je? Ja. Zij begint redelijk. Redelijk, ja. Makkelijk voorbij het baltje in elk geval. Dus verder als die 1463. Maar dit is nog een warming-up sprongje, zou ik Ja, zeggen. ja. En op de jongenskons, of juniorenskons, mag ik zeggen we een riemer door krol. En sprong wie, ja. Nou ja. Net fantastisch, maar in ieder geval droeg. En Onegalen, maar die drukt zijn pols in ieder geval bijna 2 meter uit de hoorn. En dan Riemer door de krol, ik een jongen die zien PR dit hier omheen schroeven naar 9,39 meter. Dat iedereen Ja. het heidenskip. Hij staat er knap bij in het klassement. Maar hij begon met een matig sprongje voorzien aan. Ja, hij kwam dat 50 net voor mij. Oh nee, dat is nog van Auke Jan. Nou, wij gaan eerst naar de sprong van Onegalen, maar Sjen. Hij had zijn oorrin ten opzichte van zijn normale lengte. Had er hem, Hij laat het juist. Hij zult de pols waaien. Ja. had er hem Wat matje, het Ja. is ik gewoon gokkerij. Daarom zei ik dat ik. Het liep het ik op gokkerij gewoon. Ja. Want die pols die waait zo alle kanten uit. ja. Daar kun je haast net Nou serieus ja. op rennen. Mast ik neigen, hij had Machine. hem 2 meter uit de hoorn staan. Dat betekent dat er echt nog een heel eind naar tas zweven mat. Dus die Ja, maar het precisie is en al een die- kunst om die stok te pakken. Wat hij zo Ah. beweegt. dit had vrij weinig sensa. En de wien helpt ik weer even aan. Dus om je niks verbazen dat de stok er dadelijk weer uitwaait. Nee. Dit is behelpen, jongen. Oren weer het oren wachten ik even, draait hem om. Had zijn oren een aantal meter kwatter maken. Is dit de langste stok, Hannes? Dit is de langste stok. Dit is een stretje meter 24. Je zal hem uitklemmen, hé. En Ja. ook in. De wien liep het even Nou, iets de wien delter kakt even wat in. De stok zit stil. Daar komt hij. Oren komt om mij de oren in. De titelverdediger, Onek Alema. Komt goed in de pols, maar nee. Get gelijk wierd. En als er iemand is die een hekel had om zwemmen, dan is het oren wel. Niels de Wien nou toch weer even voortvalt. Ja, Maar, ja. Ja, nou ja, net een ideale start. dit haal je liever net. Nee. En dan kunnen we dus eigenlijk opmaatje dat de enige die een afstand op papier bij de senioren deel zetten had, dat Sietse Bokma is. Mijn Santje 66. En Ja. ja, dat had er alles mee te krijgen met de aanmeldingen van Isbrand Galama, van Tewes Hopma en ik van Nart Bronsma. Dat binnen strijden topklassers die keer je wordt net binnen. De Bimma 5. En van die 5 is alleen nog Sietse Bokma maar droeg aan de andere kant aan. Nou, dus de sprong van Marije Rijtsma en die komt er bij de insprong een beetje raar in en moet dan echt vervolgens loslitten. En ja, dan show we Douwe Abmaier, die gaat eigenlijk hetzelfde spoor. Ik wie het komt net over het derde punt.
Nee, Ja, Riemer helaas. Krol noteerde daar niet correct 16:08. Voorlopig vierde in de juniorengroep. Maar nogmaals, om de grote finale te helien voor de titel Kening is de drompel intussen 17 meter 98. En dat is de sprong van Wieberens Kukken in de mixklasse. Ja. Bij de vrouwen staat Claire Pieter X. Westra. Ja, voor haar is het een hele wichtige wedstrijd. Zij had namelijk in het klassement nog maar 6 afstanden staan. En de beste zo'n afstanden tellen. Zij had een sprong nodig van om de 14 meter heen om weer in de top 8 te komen. En oors degradeert zij naar de tweede klasse. Zij is blesseerd geweest, had toch een aantal wedstrijden missen matten daar terug. Ja. Is weer wat begonnen. Maar ja, had nog wel een afstand nodig. Dus voor haar staat er wat meer druk op deze wedstrijd in die zin. Ja. Want oors weet ze dat ze de eerstvolgende blok wedstrijden in de tweede klasse lepen mat. Pieter X. Westra. En bij de topklasse junioren staat Michiel Zielstra alvast klaar. Lange jongen die de pols echt gigantisch vier in het water steen had. We zullen zien hoe vier hij in zijn eerste poging komt. Ja, Michiel Zielstra. Eerst hem. Lept bij de afdeling Driels. Ken ik geweldig uitschieten. Had een PR, en dat is toevallig, van 1981. Nou, let dat nou precies de afstand wijzen die Bart Helmond juster sprong, wat dat nota de vierste is. Dus als hij een PR springt, Ja. goed. Maar dit hier nog net een tak aan. 1881 is het vierste Pieter X. van Westra. dit hier. En Pieter die komt in ieder geval naar de overkant aan, maar dit is nog geen 14 meter. Dus Het is wel de zand afstand, dus hij er had in mag elk geval het wel wat klassement vol. ja, Maar het is net genoeg om in de eerste klas te blijven. Nou, Michiel Zielstra. Michiel maar zijn Zielstra. eerste sprong. Nee, die klapt een beetje raar in de pols en dan is zijn eerste sprong verlen. Dan hebben we in deze ronde nog 1 sprong te goede. En net van de minste. Nee, Want bij de junioren komt dadelijk nog in actie Germ Terpstra. In een Frieske trui. Ek een man in vorm, want zijn PR leidt intussen op 19 meter 71. Nou, aan een wedstrijd in Driels sprong er nog 1960. Ja, had eigenlijk haast alleen nog maar 19 meters in zijn klassement. Dus ik vier uit de meest constante junior tot nota. ja. Maar ja, Ja, ik jou hem joert reële kansen om in elk geval in die finale te komen. zeker. Want als je hier een dikke 19 meter noteren, denk ik dat je finalist bent. Ja, had zongen van de tolve wedstrijden won, dus dat jouwt wel aan hoe constant er eigenlijk is. Moest een beetje op gong komen, maar qua afstand dan, maar de laatste wedstrijden is er heel constant, dik een jongetje is continu. Dus ik verwacht eigenlijk wel dat Germ hem in die finale springt. En het zou me zo wijzen kennen dat het makkelijker springt op een juniorenskommers, omdat ze toch misschien iets meer uit de wind staan. Beetje in de leider van het clubgebouw, zou dat kennen? Maar wit. In ieder geval is het leuk voor de spanning, want hoe meer mensen er 4 springen, hoe meer wij gaan moeten praten. Ja, de oorskans die moet alle even wachten op Germ Terpstra. Want dan begint op alle kansen tegelijk de tweede ronde. Dus alle aandacht voor junior Germ Terpstra. Hij komt uit Tjom. Leeft bij de afdeling Weensum. Ja. Leeft eigenlijk haast het hele seizoen al in die Frieske leiderstrui. En had ik een romme voorsprong op de rest van het veld. Het altijd zijn dat er een lichte jongen wie en dat er een heel soort les van de winsel had daar terug. Maar inmiddels is er wat ongekomen, is er groeit. En ik denk dat er de wien wat dat betreft minder vat op hem had. En ik zie springstijl is op zich nog net in zijn raar voor dit waar. Want had die pols net gigantisch vier in het wetter, had het maar het echt had van het snelle klim. Dus hij houdt die pols gewoon maar recht vast of recht in te springen. En
nou ja, even het tiert ha en hij gaat richting de 9 meter. En dit liep het gelijk heel goed. Short is on, hoe ver komt Jeremy? Zijn eerste sprong klimt helemaal naar de top. Wow, machtig mooie gestrekt uitsprong. En gaat hier gelijk een heel eind die kant op. Stijlvol, ja, maar wel een heel eind koers. Dus ik hoop voor hem dat dit nog binnen de sector is, Hannes. Ja, dit is Dit de zit 4e erom. afstand, als ik het zo wat kan zien van... Had ze maar opmeten. ja. Even bij Heidjen, die had de telefoon Machtig erbij. Ja, mooi ze gaat het uitsprong. in het werk, ze nemen alles op. Het wordt voortanalyseerd. Ja. Hij ziet het prachtig heeg. En ja, dit is een beetje Hannes Carrion zweden. Ja, dit is... De uitsprong. Dit zie je net zo vaak. Dit Maar uitsprong, is het binnen de sector? We zullen het zien. Ik denk het... Ik denk het haast net namelijk. Nee, er komt een nummer 2 op. En dat betekent boetende sector. En Oh, dan is Ja. dit wel heel spietig voor Germ Terpstra. Want ik denk haast dat er de eerste joer weer. ja, ik vind dat we er op moeten houden met die sectoren. Want dit slaat natuurlijk nergens op. Hij springt hier gewoon de 4e afstand. En het wordt net opmeten om veiligheidsredenen. Maar Er is een sector voor elke schons. En ik geloof dat de uitslag naar beide kanten 4 of 5 meter is. zoiets, ja. En kom je daar boeten, dan zegt het reglement dat de sprong net opmetten wordt. Dat je boeten de sector eindigen. Maar het kan dus gebeuren, en dat is in het verleden ook vaker gebeurd, dat de 4e sprong dan boeten de sector binnen. Dus er is al heel lang Ja, discussie over het feit van, moeten we die sectoren net loslaten? Moeten we het net gewoon opmetten? Nou, in dit geval is Germ Terpstra daar in elk geval de dupe van. ja, nee, klopt. Maar die loeren die leven er nog volle langer, hè? Ja, wat is precies de redenatie van die sectoren? Als dat het puur voor de veiligheid is, ja dan... Ja, het moet een soort van indicatie wezen van welk vlak dat in je mij springen, maar... Nou ja, het slaat een beetje zijn doel voorbij. Wils weer hier als jongen naar Bouke de jongen, die maakt eigenlijk een hele goede sprong. Ja. Die had het plakje voor en die denkt, yes, dit gaat al richting een jongetje meter. En ik denk eigenlijk dat Bouke hier mij iets verder springt dan Sietse krijgt in zijn eerste sprong. Buiten de We sector. moeten de handjes voorlopig nog even tegenknippen, maar het lijkt erop dat we voorlopig een trolley hebben kunnen halen, hè? Ja, Met de wind. zeker. Dit liep het de goede kant op te gaan. Voor de mensen die wat later inschakelen, had de wedstrijd had even stillijnen, omdat bij alle batten de polsen van de polshouders voortwaaiden. Maar we zijn weer dwaande en ja, het is net makkelijk. Er staat nog steeds wel wind, maar er kan leerd worden. Rutger Haastra, Je ziet wel eens- leider bij de Dit junioren. ligt het heel goed. Dit gaat iets te snel naar de overkant, maar dit gaat echt richting. Ja, die is verder als Richting. balsje, denk ik. Dat denk ik al, ja. En dat balsje leidt op 18.08. Dus dat zo budgetten dat er hem zelf verbetert. Hij leidt al eerste. Ja, Rutger had het plak te pakken. Wils wij zorgen dat Bouke de Jong 18 jongen te sprong had en daarmee eigenlijk de 4e afstand van deze Daidel zetten had. En ik zag echt dat Tevens inmiddels onschakeld is. Die hier in eerste instantie aanmeldt me en ik, omdat er een bannenfeestje wordt hier. Of tenminste van hier voor zijn band. Maar omdat de wedstrijd eigenlijk een beetje uitrint, had hij toch, nou misschien mag ik toch even mijn spul weer pakken. In eerste instantie weer hier hem juist aanmelden, omdat er zie ik weer. Ik wil even naar Hanneke Wester. Ja, we zullen naar Hanneke. Want Hanneke Wester Hanneke had de die pols had hier nou- wat nee. verdedigend. Zij is namelijk de regerend koningin nog. Ja. Maar gaat nou te wetter. Nee. Hannes, Teuwens. Ja, Tevens, Satisjen is er wel van de partij. Ik praatte kreeg met oren, die zei dat Tevens de hele week zie ik wie en zich dus juist er aanmeldt hier omdat er net fit wie. Je hoort hier in eerste instantie een bannenfeestje van hier van zijn band, maar nou ja, misschien door de wind dat alles een beetje uitsteld is dat er dus Het toch gaat de stream zitten, joh. ja, toch die het vrijmaken of kennen. Zwieren jongen. Dat denk ik. Ja, dus, Win in de reg. Alle hij- kansen van Hopma. hij had in ieder geval denk ik Jan Terenauta. zijn eerste sprong mist, dus ik ben benieuwd wat ze Oei. Jan Teren die Oei, doet daar net komt hetzelfde, eronder. maar dit liep het heel goed voor Jan Dit Teren. is Die volle pakt hier, beter. denk ik, de eerste jongetje meter. Zelfs dat mijn t-shirtje, hij bleef weer een beetje hingen Ja. bij de insprong. Had Jan Teren vaker. Maar ik ben benieuwd wat ze nou voor Tevens doen. Want ja, officieel zou Tevens nou on de beurt wezen. Misschien had er onvregen dat er als laatste in de tweede ronde mij springen. Maar ik
Ik ga hem echt nog geen warming-up zien, want dus misschien dat er een 1 sprong, 2 sprong meidwand, maar daar komen we straks even op waarom. Nou, Theo Hopman staat op het middenterrein. Had zo'n Friso mee. Ja. Opmerkelijk. Zo'n Friso had dit seizoen het leeftijdsrecord van Johan Jergen bracht op 10 meter 27. Ja. En Heid Tevis had het leeftijdsrecord van 39 Jergen bracht op 20 meter 39. Ja. Nou. Heid en Zoon beide actief dit seizoen. Hartstikke mooi. Tevis moet meestal zijn zoon beloven dat er... wat wie het? 10 meter verder springt in een wedstrijd. Nou ja, als Litse Friso wel 10 meter begint te springen, dan moet Tevens die 20 meter. En dat had er inderdaad al 2 keer niet in dit keer. Maar eerst junior. Jelte Volkersma. Die mist hem volledig. Die is en gelijk let gelijk los. Die krijgt ook al wat een uur insprong. Goh, Jan Terenauta 1890 is dit mijn tweede achter Bouke de Jong, want die hier 1899. Ja, dat is gaat op centimeter, jongen. Maar dat ben wel de nummers 1 en 2 in de topklasse, nou? En wij zien dat Sigrid Bokmaier Ja, een hele ja. mooie sprong maakt. En we kennen het correctje, maar dit gaat richting het baltje. En dat Zij bal- lei op het tweede plak met 1463. Want ja, daar heb je een Marit van der Waal strakjes over de 15 meter gang, 1533. Maar ik denk dat ze haar tweede plakje verstevigt. En ja, met al die afstanden bij de junioren zullen we in ieder geval dat Sietse Bokma nog net in de finale staat. En ja, het is ook nog maar zijn tweede sprong natuurlijk nou. Maar goed, als je correct zien, dan begint die wien weer rond te hellen. Dikke poesters werden hier en er even tussen terug. Ja, Sietse moest correct ook al een tiert wachtje. Ja, dat, wat dat betreft zit het er net mee. Nee, nou ja, we zullen het zien. Het liep het nou weer. En ik Marit, die houdt haar evendel. Even zien, nee, de afstand die staat op de motorskreun. Dat had alles te krijgen met de lengte van de omloop. Voor elke lepper is het verschil. Sommige naar 18 meter, sommige 23 meter. Nou, Sietse Bokma. Maar zie nog maar in. Had er de wien een keer mee nou? Het liep het net zo raar, maar bij de insprong komt het er net heel erg lekker in. Ze krijgt ganger al naar links, nou naar rechts. Dus ja, Sietse had nog net het ruchtenspoor te pakken. En Wil Sigrid Bokma inderdaad haar positie verstevigen had bij de vrouw. Ja. Zij leert echt oer de 15 meter, 15.05. Staat hij mij stevig op het tweede plak. Daar nou het derde plakje nog in handen van Noah de Boer van de Famkes, maar die 1486. En die is nog steeds finaliste dus. Ja. En als je wat 2 springers kleersteen, Wisse Broeksma en Femke Brouwer. En ik weet net waar eerst je springt, maar Satien, Wisse had zijn trainingspak al uit. Dus ik denk dat Wisse eerst je. En Wisse die krijgt op zich al tot een aardige sprong met zijn 16.08. Maar wie meer de technische uitvoering wat meer beloofde. Dus eigenlijk verwacht ik wel dat Wisse het weer een beetje de stijgende lijn te pakken had. We zullen zien, de oren, een lietse dribbel straks. En dan gaat er weer. Dit liep het heel goed voor Wisse. En dan kan het beginnen met klimmen. En dan liep het dit Ja, dit is een beter. stuk beter te gaan voor Wisse. Ja, ja. Sure zo'n. Get je een dik goed 8 meter. En- Ja, want dat balsje leidt op 8.24 van Rutger Ja, Hanstra. en dit En hier- ondanks dat Ondanks dat Wisse het- een heel lijn uit koers gaat, Springt er daar oer hinder, denk ik. Nou, dit cel krijgt al binnen een sector lezen, ja, denk ik. ja. Wat laten we net vergeten. Ja, dat Germ Terpstra eigenlijk verder weer. ja, Maar ja, dat weer boet in de sector. ja. Goh, dan krijgen we wel een sterke krijgen we een, junioren, ja. hè? Nou, Ja, Wat we kunnen de zien verhalen? 78 voor Wisse op papier. Dus dat is een hele verbetering. Er komt gelijk 74 centimeter bij. Of 64. Femke Brouwer. Mij eronder in. Nee, en dat geldt wat de zwier. zak het eigenlijk voort bij de eerste slag al naar onderen. Ja, 1870. Je zegt dat in de eerste sprong al van Wisse. Ja, onderin weer een stuk beter. En ook deze tweede sprong. Hij had heel wij het seizoen telkens wat dribbelen in een loop. Dus dan hier wat extra passen. Nou, het leek het erop dat er dat eruit had.
En dan kan je dus Freek tot zulke Kramer afstanden bij komen. de topklasse. Die zocht dat hij roem over de 8 meter mat als hij mij wil naar de finale. Eerste sprong weer wie het. Want ik denk nou dat Rutger Haastra, de junior, met 1824, dat dat nou de 4e afstand is. Ja. Freek jouwt nog even een beetje een aanwijzing naar de polshouder. Van nou, zet hem nog maar een beetje op een wien. Dus een beetje meer naar rechts. Mocht er dan wel nog wat van rechts komen, dan blaast er een beetje naar links. Zodat er weer de rechterspoor te pakken had. Maar als de wien dan krijgt fjot valt, dan ga je automatisch weer naar rechts. Dus het is altijd een beetje een afweging wat het fijnst is. In dit geval gaat er mooi recht naar de overkant. Een heel iets beetje naar rechts, maar ja, deze afstand levert hem geen finale plakje op. Dat betekent dat Freek echt nog één poging had om hem in dat finale blok te springen. En we zullen zien of hij dat rijdt. Bij de jongens zit in ieder geval Auke Jan Jilde daar op dit moment klaar. 50-56 in zijn eerste poging. En we zullen zien of hij zichzelf kan verbeteren. De onren liep het goed. Had een goede insprong en dit liep het heel goed voor Auke Jan. Komt nog net zo vier als het baltje, maar dit weer een verbetering van zijn eerste sprong. En had nog één poging om die stijgende lijn terug te zetten. Even voor de volledigheid op dit stuit om in de finale te komen bij de senioren topklasse is de drompel 18,65 meter van mixklasser Jarno Hoekstra. Junior Wisse Broekstra staat daarboven met 1870. Jan Teerde Nauta 1897. Bouke de Jong 1899. Ja, en Bart Helmholt als tweede klasser 1981 nog steeds 4 onder leiding. Ja. Wiels wij zorgen dat Marit alvast klaar staat voor haar tweede poging. Ze staat nog nummer 1 met 15:33. En wij zullen zien als zij zich nog verbeteren kan. Komt on met de oren in. Dit liep het heel goed. Maar deze pols gaat die oeren derde punt of net? Nee, Marit springt in haar tweede poging viert. Ze is nog nummer 1 en ja, dan kan je een beetje wegen natuurlijk. Want ja, die sprong, die afstand die gaat toch straks weer op 0. En dan zien wij dat Onnegalama op een middelste scores klaar staat voor zijn tweede poging. Onne wie de eerste sprong viert. En we zorgen dat tevens had maar na Onne zijn tweede poging mijn meidje. Daar komt Onne, maar zijn Onne in. Oren is goed. Insprong is recht. En dan liep het dit een heel stuk beter te gaan voor Onne. Galema kennen hem. Ja. Dit is in ieder geval het vierste plakje, of de vierste afstand van de dij. Dikke 9 meter van Onne Galema. En plaatst hem daarmee in de finale. We zullen zien wat er op het scorebord komt. Het liep gewoon een safe sprong, maar het is fijn dat in ieder geval nou het plakje te pakken had. En dan kan er hierop uitbouwen. En dat zullen wij op junioren-scores Riemen Durk-Krol. Maar zijn insprong en dan liep het heel goed te gaan voor Riemen Durk. Maar gaat nog iets te snel, maar plaatst hem denk ik je mij nou wel in dat, nou net in dat finale blok van de senioren. Maar we zullen zien hoe vier het er komt. In ieder geval een goede afstand van Riemen Durk. Ongalen, maar komt dat jongetje 36 en het en mij in ieder geval voor jou de vierste afstand. En ik ben benieuwd wat Riemer Durk op het bord zet. De 1870 van Wissen zal het net wezen. Riemer Durk komt tot Santje 83. En liep het en mij in ieder geval treden te staan bij de junioren. Ik ging hem verder verwachten, maar een goede afstand.
Nou, daar is er dan. Tevens op maar. Wil je het zien wat er door? Hoe vaak zou die springen bij je? Hij maakt 2 keer. Oké. Hij is onderaan, hij mocht, ze kreeg als eerste, of een heel wijd blok. En toen had er even vragen van, hey Mike als laatste. Dan kan ik in ieder geval nog even mijn tweede sprongmeidje. En wij zien Marije rijdt maar op de dameskongens. En dit liep het beter voor Marije. Komt Ja. wel droeg naar de andere kant. En hoe vier komt ze dan? Nou, En die had ik afstand nodig, hè? Ja. Want er was degradeert die echt bij de vrouwen uit de eerste klasse wij. Dus ik vrees voor haar dat dit wel eens te min wezen kan. Ja. nou Ja, tevens, tevens ja. ook maar. We hadden vaker jongen in Burgum. Ik herinner me een wedstrijd van Biense Wolters. Die had ik toen de hele week ziek was. Nog toch maar even heen. Hier eigenlijk nog koorts op het bad. En toen liep er zijn persoonlijke record. Hè? 78. Het hoeft net een nadeel te wezen, soms. Maar ja, zo simpel is het ook, hè, 60, ja. Hannes. Ja, Je klopt. één goede sprong in de voorronde had. Ja, als het maar En bies is. daarna nog één goede sprong in de finale. En dat kan het nog wezen. Ja. En dan kun je daarna alles wel in het wetter springen. Dat maakt het dan niks uit. Wat zou tevens kennen, Joert? Tevens Nou, Hofma. we komen erachter. Zijn eerste sprong. De onderin is goed. Oeh. Of is goed, zoek ze Eén maar. sprong net. Nee, hij, volgens mij, hij stapte of oer de batten of in ieder geval, hij kwam er net helemaal lekker in. Wie misschien nog een beetje koud, want ja, hij komt correct onreden, 4 minuten waren nu opdienen. En ja, die 10 meter die Jim Friso belooft hier, die ziet er goed of nog net in. Junior. Douwe Abma. Dit leek het een hele goede sprong te worden voor Douwe, maar gaat echt een beetje te scheef en mist dan die laatste klimslag. Valt dan als een blok naar beneden en dat scheelt hem sam maar een meter. Had hem een Die is hier beetje echt wel zeer- springs, hè? Ja, Bij die de had, jongens. Ja, hier direct een PR toen. ja. Had wat les van de ribbenkast nou, even de lucht kwijt. Ja, voel wat raar verroer. Ja, mist de laatste slag. Nou, even 12 Valt wat seconden die uit, dacht komen. Ja, dat valt altijd nog mij. Dan hebben we nog te goede Pieterik Westra bij de vrouwen. Ja, die hier alweer 94 in haar eerste sprong. Maar ja, als die eerste klosser blauwe wol, zal die toch oer de tredje een hele meter matten. Ik denk zelfs richting de 14. En we gaan nog 2 junioren te goede. Michiel Sielstra en Germ Terpstra. En Germ Terpstra is natuurlijk eigenlijk de favoriet. Hier misschien ook wel de eerste sprong. Maar dat weer boetende sector. En die had dus echt nog maar 2 kansen om mee te gaan naar die grote finale. Ja, De drompel voor de grote finale is intussen 78 van junior Wisse Broekstra. en wij zien dat Pieterik Westra hier kleerst voor haar tweede sprong. Over 94 in haar eerste sprong. Ze moest oer de 14 meter met ze springen. Wil ze in de eerste klas blowen. En dit Dit is liep het beter. een stuk. Oeh. Zonde van die misgreep. Is jammer, Pieterik. Ja, Ze verbetert dan wel, maar dit die hier meer in zitten. bijna 13 meter, die heb ik de commentator al zitten. Dus ja, dan denk je wel dat ze dan wel die klimslag pakt hier. Wat hier er dan nog meer in zitten. Maar nou ja, ze had nog een poging. Dus waar weet komt ze straks oer de 14 meter. En ja, dan geven we zien naar de juniorskongens waar Michiel Sielstra kleerst. Die het krijgt dat 50-50. En ja, daar zullen we net tevreden mee wezen. Junior Michiel Silstra. Wat kan hij in dit geweld bij de junioren? Hij had soms geweldige uitzitters. Ja, en kan dan examer in die top 5 springen. Ja, Maar dan moet het een keer mij zitten. Hij gaat vaak briek. dit is een goede insprong van Michiel. Dit Dit is gaat aardig heel beter. vier, dit gaat oer de 9 is meter. vol verder. Oi, oi, oi. Wat doet er om het einde? Hij komt net achter de stok bij. Nee, hij miste hem met de hoorn. Toen wilde hem corrigeren. En toen bleef hij met de voet hingen. En dan val je voor oer. En dan valt het in zekere zin nog mij. Want dit hier ik volle radar ging kennen. Dit hier de sprongwijze kent. Dit liep in ieder geval al op een hele dikke jongetje meter te winnen. Maar nou, waarschijnlijk dacht hij dat zelf weg. En dan ben je even de concentratie kwijt. Omdat je eigenlijk misschien al bijna 104 bent. En dat je 4 sprongmeisje. Maar Oh, die let je wel wijzen, hè? Ja, ja.
En dan zien we eigenlijk bij de junioren 2 sprong achter elkaar aan. Van Douwe Abma en Michiel Zielstra die de laatste klimslag beide missen. Ja, hij baalt natuurlijk als een stekker, Jongen, want het jongen, was jongen. de beste sprong van het seizoen met afstand tot no time. Ja. Maar dat laatste eindje, Hij dat zou hier- er heel graag nog een keer door Hij aanvallen. hier je mij in ieder geval dik in de finale sprong. Goh, Jongen. Ja, hij miste hem maar inslag en toen pakte hem nog een stuk leger vast. En toen kwamen we net achter de polswaai. Nou, dat hebben we al eens vaker zien. En dan... Ja, dan is het... Dan best kist hij een gevaarlijk. graag Ja, ze hebben ook wel eens een keer een carbonpols en Sjoen Brekken, hè. Dus dat voelt op zich nog mij, maar... op ja, deze want nou hichte... is het maar centimeter 65. Ja. En dat kost hem meer dan een meter, Ja, deze sprong. Wils wij zo dat douwen op, maar toch even naar de EHBO gaat. Het lijkt het alsof ze iets op zich voordoggen, dus waarschijnlijk had het niks met de val van Krek te krijgen. En dan, ja, dan gaan we nog één springer te goede, en dat is Germ Terpstra in dit geval. De man die eigenlijk de vierste afstand lieke deel te zetten krijgt, alleen nog die net mij telde omdat hij te scheef ging. Dus ja, laten we hopen dat er het nog een keer op deze manier kan doen en dan wel jocht naar de horenkant kan gaan. Wilst Pietrix Westra bij de Famkes Nies krijgt 33 noteerde. Dus wel een aanmerkelijke verbetering. Tja. Maar ik denk voor haar nog net genoeg om in de eerste klasse te blijven. Bij jullie wat vragen? Weet u hoe laat de finale begint? Over 2 minuten. 2? Oh. Nee? Het is nog. Nee. Oh, nog één sprong, sorry. Nog één volle ronde. 20 minuten. Dus wij zorgen dat Germ Terpstra hier met de oor in oor komt. En dit leek het een stuk beter. Oei. Germ, nee. Germ die had hem nooit te 4 zetten. En dan is het wel heel spannend. Want dan betekent het dat er nou nog één poging had om hem wat te plaatsen in de finale. Hij zult zien. Ja, dan wordt het spannend in de juniorengroep. Want de grote favoriet, Germ Terpstra, gaat nou te wetter. Die is krijgt boeten de sector. En had dus nog maar 1 sprong te Ja. goede om hem te plaatsen. Dit Voor die finale. Dit ziet het zin aan. Al het is een wollig rugtoegang weer, dan denk ik dat we hier richting de 20 meter zoen gaan. Maar, nou ja. Correct iets te 4. Nou, dan beginnen we met de laatste sprong, of met de laatste ronde. En dan kunnen we gelijk zien waar zich vol en waar zich net plaatst. En wat de eerste afstanden binnen. Hilde van der Wijs dit kleer. Noteerde Nies krijgt 13,99. Ja, dat is voor haar wel de eerste afstand van dit seizoen. Maar net genoeg voor de finale, want daarmee is ze voorlopig 4e. Ja, daar komt ze mij de oor in. Die oor in, insprong ze zak het een beetje, maar corrigeert op zich wel goed. En ik denk dat ze zich mij hierbij wel verbetert. Ja. Dus zie komt hier, denk ik, tot een mooie 4 meter, Springt een goede wedstrijd, 3 ja? meter sprong bedoel ik. Treedje 46, treedje 99 en Ja. nou wegvierder. Dat is een prima wedstrijd voor denk- Hilde van der Wij, die het echt in vorm begint te komen. Ja. Maar is het genoeg voor een finale plakje? Want daar hebben we altijd nog bij de Famkes Noah de Boer, maar die 1486 Ja. lijkt nog steeds redden in de wedstrijd. Dan zien we Bouke op een middelste scores. Bouke die komt echt naar de orenkant, maar dit Nee. gaat vol te snel. En dat is jammer, want ze krijgt hier iets meer tijd. Bouke had al 18,99 zetten en hij zit er mij op dit moment op nummer 3. Ja. Maar ja, die Michiel Zielstra en die Germ Terpstra, die mij straks natuurlijk ook nog een keer. Sablo het op zich wel spannend waar zich Wolf net plaatst. Wil wij zeggen dat Hilde van der Wij in ieder geval tot 14,44 komt. En Dat is 4 uit haar eerste sprong van dit seizoen. ja, die varig ik al. 13,99. Wie ik al een beste verbetering. Of een goede sprong. Maar net genoeg voor finale. Nee. Maar deze neemt ze wel met het klassement. Ja. En dat betekent voor haar dat ze daar goede zaken doet. Nou, een springer om ik in de gaten te houden is de springer die nou op een junioren skongerskleer staat. Rutger Haastra.
wie even een beetje ziekende, maar had nou in ieder geval in deze wedstrijd een opbouwende lijn. 18-8, 18-24 en ik zie hem er nog wel een meter bij springen, joh. Dus Had er ik nodig, hè, om bij de finalisten te komen. ja, klopt. Maar is Zo op samen dit kennen. moment in goede baan. Loop is goed, insprong liep het goed. Dan had er nou de tijd om te klimmen, dan gaat er heel vier. Ja. En hij springt hem in, maar deze sprong denk ik wel in dat finale blok. Dit gaat echt richting die 870. Wat een Deze- opbouw. Ja, dit is nog verder. Dit is al een jongetje meter. Als ik het Prima zag, prestatie, hè, dan van Rutger Haanstra. denk ik dat er bij mij op dit moment op nummer 3 komt. Maar dan Roem verder als baltje. denk ik dat dit ongeveer wat ik zei. Ja, een nou meter even verder attentie voor Hanneke Westert. Want die staat in de vrouwensgroep op de trainerplak. Maar in totaal op het 5e. En zij is regerend koningin en gaat zij mij naar de finale. Ja, ik denk het. Nou, Dat het is wordt lastig nog te zien even waar het midden. baltje zit. En Dat jongetje, Wordt nog even meten. we zien dat jongetje 12 de afstand is voor Rutger Haanstra. De meisje zit er op dit moment op nummer 3. En had er een super goede opbouw. 18-8, 18-24, jongetje 12. Iemand die op dit moment dus richting de wip gaat, is Jan Terenauta. Dat zul ik zelf weten. 8 zo'n jongen in zijn tweede sprong. Daar zult toch minimaal wel een 30-40 centimeter bij matten. We zullen zien wat Jan Terenauta in zijn tweede sprong kan doen. 2 keer een t-shirt bij de insprong, chin de pols aan. En nou had er een better. Dit liep het heel goed in van Jan Teren. Kan er ook klimmen. Wat dit zonde, zit wat zonde. erom. En Ja, dan- die zit nou in Ja. de wachtkamer. Want die zit op een wip. 1890 van Jan Terenauta is op dit stuit de 5e afstand in de wedstrijd. Ja. En dan wordt het spannend, want een Tevens Hopman met nog een Michiel Sielstra, een Germ Terpstra. Ik wil even naar Hanneke Westert, want die noteert 1482 en is Zo. daarmee toch treden voorlopig. En dat betekent dat ze op dit stuit in staat is om haar titel koningin het nog te verdedigen. Ja, belangrijke Maar er komen nog een centimeters. Noah de Boer met die 486, dus het scheelt net een heel soort, 4 centimeter, maar Oh, ja, die is. Oh ja, dan leidt ze eruit. dan denk ik... Ja, of net. zeker. Ja, dan leidt ze eruit. Sorry. Ze Dan is strijden, Noah maar de Boer. overal is ze vierde, ja. Ja, goh. We krijgen dus Savisa een nieuwe koningin van Burgum. Voor de titel koning is Anne Gale maar nog steeds in de race. Leidt nou tweede, mijn jongetje 36. En wat Jelte. ken... Jelte Volkensma, die maakt direct een hele goede sprong. Maar net genoeg om mij te gaan naar de finale. Het is wel denk ik een verbetering van zijn eerste sprong, maar... Daar is het mee zijn. Ja, en bij de titel voor Prins, bij de jongens, daar is ik nog steeds de titelverdediger in de race. Timo van der Knaap, want die gaat als derde mij naar de finale. Tweede is daar one Brent Monsma. En eerste Sietse Lefferts. En Sigrid Bokma die maakt direct weer een goede sprong, maar had te weinig tijd bij de laatste slag om echt even lekker uit de pols te springen. En ja, het verbetert zich daarmee net. Haar 15-4 is nog genoeg voor het tweede platje. En daar zal ze blijven mee wezen, want straks die toch alles weer op 0 en had ze eigenlijk ja, echt nog niks aan die afstand. Nou, dan De spanning rent op, want de Ja. beslissingen vallen. We zitten in de derde en laatste ronde. Voordat we straks beginnen naar de allesbeslissende finale ronde. we zorgen dat Sietse Bokma na Sontje 66 en een wiertsprong nog net in de finale zit. Zijn laatste poging om voorbij de afstand van Jan Teren te springen, 890. Alleen nog had ik zo'n beetje naar de oren scoort, dan zoek nog liever iets verder springen, want er komen nog pekenon. Nou, we zullen het haast vergeten, maar de vierste sprong van dit seizoen in Friesland is makker toch Sietse Bokma. Ja. 2083 in Weesum. In Weesum, ja. Dat wie al een betiet in het seizoen op een cardion. We zullen zien Maar of hij we dat kent het dus wel. even naar. Dit is een hele goede insprong van Sietse. En deze pols gaat te scheef om tot een finale plak te komen. En Ja, dat doe maar had een jongetje mee te springen eigenlijk. Ja. En ik betwijfel je of dat 4 genoeg is. Nou, ja, als ik het zou zien, dan hij ging een eind het koers en hij ziet er net hoog genoeg. Dus ik denk eerlijk zijn dat Sietse voor Fionn uitsprong is. Ja.
En is toch wel zonde. verrassend. Dat is verrassend. Maar ja, Ja. we zullen zien wat er op het scorebord komt. Wat kan Wisse Broekstra bij de junioren? 78. Hij is correct uit de top 5 lept. Hij moet nou oer die 1890 beginnen van Jan Theer de Nauta. Hij had een supergoeie opbouw, hè? Die 16-8. Daar Ja. zei ze het al om. De man achter hem is wolfinalist, Bart Hellemold. Want die lepte juist er al 1981. Kan hij zijn pupil meekrijgen naar de finale? Laatste sprong van Wisse Broekstra. Deze loopsprong is heel Laatste goed. Dit sprong ding is van heel Wisse goed. Broekstra en die had hem te pakken. No! Ja! Ja. Dit gaat heel vier. Lette even een klimslag rennen liek het voor. Maar zijn jerm volgens mij wat achteruit. Maar het is liek wel het scheef. erop alsof ze het net... Waar leidt het bolsje? Mierten. Waar leidt het bolsje? Ja. En is Wat het binnen de meten ze dan? sector? Nou, hij wies naar zijn eigen aandruk van mijn hoorn wie wat verder. En hij ran echt nog even met de tros zijn eigen plak hinnen. Dus het is wat lastig te zien. Maar het wordt opmeten. En we zullen zien hoe vier het is. Ik denk eerlijk zijn dat het wel een verbetering is dan die 78. Femke Brouwer. Een jongetje 44 voor Wisse en Stjit en mij op nummer 2. Want dat is ik verder als Anneke Allema. Ja. Nou, de wedstrijd wordt aardig op een kop zet in deze tredderronde. En dat is ook wat we graag zien willen natuurlijk. Want het gaat om de allerbeste jaren in Burgum met het Koningslepen. En de finalisten binnen nog altijd net bekend. De spanning groeit en de afstand die worden beter en beter. Ian die er echt net bij zit is op de middelste scores Freek Kramer. Maar we show eerst naar de damescores waar Femke Brouwer kleerstjit. Ja, van Wisse Broekstra weer de vierste sprong van het seizoen, hè? 1944. Dat liep het erop, ja. Een mooi moment om het te doen. Ja, en het liep erop alsof we nog wel verder komen. Hè? Hij liet de harsten... Nou ja, hij ging sowieso heel aan het koers. Ja, maar ik met die klimslag. Hij ziet wat de twijfelen, maakt er no uit of maakt nog een slagmeidje. Femke Brouwer. Bij de vrouwen. Maar haar onderin Oeh, nee. hing het even en Nee. had het gelijk erop. Dit is net mijn sprong. Dat brengt ons bij Freek Kramer, want die zal ik graag mee willen naar de finale. Is ik een man die een hege 20 in de vingers had. Mat oer een jongetje mee, of in ieder geval een jongetje mee te springen. Want 1899 van Bouke is volgens mij op dit moment de drempel. Nog Freek- één kans voor Freek Kramer. Ja, het gaat echt even om plaatsing. Want Ja. alle afstanden die het Nodel zetten, die vegen we straks weer Ja. uit. En iedereen begint weer op 0. Freek had Ze er net sjoggen naar elkaar. de Auke Jan Jellerda en Freek Kramer. De Nee. Pols die zwipt hen met Rodewien. Dus ik kan me voorstellen dat er nog even wacht. Een dikke wienpoester weg. en het leek het wel alsof het telkens bij Freek zei is, maar Eerst Auke Jan Jellerda. Auke Jan, mij een skeving-sprong. Kan wel troklimmen en gaat dan op zich ook nog een heel eind, maar ja. Nou, produceert toch nog een aardige Ja, hij sprong. had een mooie opbouw voor Joert. 50 zijn ze, 50, 1604 en dit is weer een verbetering. Maar Freek het- Kramer. Wanneer blijft die stok nou eens stilstaan? Stiert geduldig te wachten. Ja, het is ik alles of niks nou. En het liep erop dat de wien steeds onhelpt op het moment dat Freek zal springen, maar ja. Ik zou zeggen, wacht je nog maar even jongen, dat het is Ja, waardeloos. de want- staplegging kennen je hoort wel uit. Want Ja, dit het is net het waan om binnen die 2 hele minuut. je sprong te meidje, nee. Dan liep het er iets te zeiken. Maar we shot wel een t-shirt van Freek. Nee, daar waait de Pols er al Nee, waait. Nee, je hè. hebt, De Liv- Pols die is uit de hand erbij waait. Ja, hij had de pech dat het correct in zijn sprong gebeurt. Ja. Nou, maar even op naai opzetten. Ja, en op die eerste batten, daar is die het Marit van der Wal, wolkleer. Die beziekert het der woldelters. Het lijkt het echt dat het daar iets minder hard waait. Ja. Ja, die zit natuurlijk voorlopig in een zetel, want die 1533 van haar is nog steeds 4 uit de eerste sprong bij de vrouwje. Nou ja, ze kunnen al mooi afstand voor het klassement deel zetten. Ja.
Maar dat zij naar die finale gaat, dat is wel wis. Want Ja. er komen nog maar 2 naar haar. Marije Reitsma en Pietrix Westra. En dus zij is minimaal te redden. Ja. Als enige wis van de finale. En het lijkt erop dat ik Michiel Zielstra alvast zien. Pols op het goede plak del zet. Wils op de middelste batten de pols echt even waarom lutsen is. Ja. En daar horen ze even op te springen. Ja. Nou, misschien is Zo'n het ook- verschil per Ja. batten. Hees maar krijg best eerst. Opmerkelijk. Ja. Bij Michiel gaat er ook wat heen en weer, maar... Zullen wij veel, er komt nou weer een dikke poester om. We zien Nou, maar het beziekert het al. laatste poging. Ze krijgt weer Maar en het deze van der poging is Wal. heel vier. Dit wordt een dikke 15 Ja, meter. ja, ja, 16 ja, meter. ja. Jongens. Hele mooie sprong van Marit. 4 uit de vierste. Dit is denk ik over de 16 Dat meter. denk ik al op het station. En nog een heel stuk stak oer. Ja. Vorige poging wie het volgens mij, maar toen hellen ze het derde punt correct net. Dus zij had het Riemer plakje Dirk van- Krol bij de junioren. Riemer Dirk. Ken die nog mee? Nee. Deze Pols die gaat wel over het derde punt, maar Komt van de Net. verkeerde batterdel. Ja. En hij eindigt dus met Santje 83 als derde junior. Maar boeten de top 5 van het totaalklassement. Ze beziek je nou toch op de middelste batter de pols weer te zetten. Ja, Marit van der Wal communiceert even met de coach. Maar Rudy Walta, Nestor uit het Heidenskip, die had daar een hele protte jeugd al opgeleid voor zelfs. Ja, het is anticiperen op de omstandigheden. Het is moeilijk, Jort. ja. meter 60 noteren we van Marit van der Wal. En dat is zeker onder deze omstandigheden Ja. een prima sprong, hè? 16,60 meter. Ja, die Santje 96, die weer nog van Sietse Bokma. Maar die is dus bij lange na net genoeg voor een finale plak. De Drompel leidt op 18,99 meter. Bouke de Jong. Daarboven Rutger Hanstra, de junior, 1912. Daarboven Arne Galema, 1936. Daarboven junior Wisse Broekstra, 1944. En de afstand van Juster nog van een derde klasser, net de eerste de beste, Bart Helmholt. Nog altijd de vierste, 1981. Maar ja, die had er straks kwijt in de finale natuurlijk. Freek Kramer, maar de onderin. Zijn laatste poging om 19 meter te springen. Deze sprong gaat Nee. denk ik net over het Nee. derde punt. Nee, en lid los. Oei. En Freek Kramer is uitschakeld. Ja, dan roemert het Bij daar het aardig op. kennisleppen. Want Arne Galema mij nog. En die zit al in de finale. Ja. En En tevens Tevens Hopma. nog 2 springers. En, En bieden. die zou zomaar over die 19 meter in kennen. Dat wordt er geregeld. Maar Freek Kramer is dus klaar. Wie zullen zijn naar Douwe Abma en dan krijgen we ook Michiel en Germ nog. Marije Reitsma bij de vrouwen. Ken zij je nog voor een stuntzwarkje? Nee. Dat Nee. Lieke had tweede poging het beste nog. Ja. Ze Dus bleef die staan sprong. op 13. Nou, die neemt ze mij voor het klassement. Maar daar Douwe bleef Abma Lieke die had een hele goede sprong te meisje, maar dan valt in één keer de Nou. Pools oer het derde punt. Voorzien wel een super goede sprong hier. Het zal net genoeg wezen om mijn finale mee te doen, maar dit is een dikke verbetering. Ken er ik broeken hè, voor zijn klassement. Ja, hij is er zelf ook blij mee. En dan wordt het spannend bij de vrouwen voor Pietrix Westra. Die trekt je 33. Ja, dus voorlopig een 5e plakje in de categorie vrouwen. Maar ja, Wol zei ik de volgende ronde in de eerste klasse liepen. Zal er nog wat bij matten voor het klassement. Ja, Sontje zo'n 50 voor Douwe Abma, dat is een beste afstand. Ja, die kent het broeken.
Onegalen, maar die is zo blij wezen dat er in ieder geval in de tweede sprong een jongetje 36 sprongen had. Daarmee plaatste hem voor de finale en daarmee is de druk eigenlijk wel een beetje van de ketel af. Alleen ja, One had zien natuurlijk dat Wisse verder dan een sprong had, jongetje 44 en ja, het is toch wel lekker dat als die in de finale komt, dat is als laatste maar springen, want dan wist in ieder geval hoe vier als de polskast zetten was wij hier mast om de vierste afstand deel te zetten en op dit moment had Bart die ideale situatie, want die had nog steeds de vierste afstand. En dan zijn pupil en dan Arne. Precies. Arne Galema. Je hebt dus zijn persoonlijk record hier in Burgum. Het leverde hem de Nederlandse titel op. 21 meter 43. Komt Wat ken er nou? Dit leek het heel goed te gaan van Arne Galema. Ja, Arne Galema. Dit gaat ver richting de jongetje meter, maar had iets te weinig koers. Ja, je hebt 2-3 meter uit koers, maar is er net helemaal ontevreden mee. Dus liep het net zo raar. Dan zien we de man die ze krijgt zo raar uit de Ik wil even zien bij Pietrix Westra. Tenminste, ik denk dat die als eerste gaat. Zat de channel. Bij de vrouwen, Pietrix Westra. Mat, hoe de 14 meter was ze in de topklasse dames blowen. Ken die nog verder als die... Pieterik, ken ze nog verder? Ken Ja, die nog ja. verder? Of net? Nou. Oh, die docht hier een goede slag, hè? Zit heel heug, maar... En bij de junioren, Michiel Nee. Seelstra, die gaat uit koers. Ja. Oh, die zal nog wel heel Jongen, even ronddenken. jongen, Die ja. sprong hiervoor dat het zo mooi liep. En die er toch wat verknalde in de slotfase. Ja, in de laatste slag ging het helemaal verkeerd en miste de klimslag en voelde hem onder. Want ik denk dat er oorsfinalist was hier. Ja, dat is net door, dat bestaat net door. We zorgen wat er op het scorebord komt voor Pieterik. Ze gaat te scheef waarschijnlijk. Ze kamelt dat tredje in 33. 44 voor Pieterik Ja, dan had ze het flikt, hè? Dan had ze een hele goede sprong voor het klassement. Betekent dat ze in de eerste klasse mij blowen. Heel knap van Pietrix Westra. In de laatste sprong. Allerlaatste sprong flikt het. En dat na een toch een vervelende blessureperiode. Maar ze nou het volgende blok weer lekker fris van start in de eerste klasse bij de vrouwen. Nou, nieuwtje 36 staat daar nog. Voor Arne Galema. En Ja, maar is dat zou dan een evenaring wezen van zijn sprong van zijn krek. Ja, maar dat klopt ik wel. We krijgen nu nog 2 sprong en dat ben net de minsten. Tevens Hopma maakt het hem klaar voor zijn tweede sprong. Of eigenlijk zijn tweede, maar zijn tweede poging. Want de eerste wie er te let voor. Hij knap trouwens, 2 keer nieuwtje 37 springen. Ja. Nou, En het smet geen winst op, maar nog steeds keurig treden. Tevens weet het, hij maakt in ieder geval oer een jongetje meter en het les nog een beetje verder. Want op die scores naast hem daar staat Germ Terpstra. En als die ek voorbij de jongetje springt, ja dan is het krijgt even waar verder springt. We gaan nog 2 kandidaten, Ja. Hannes, die het beide nog naar de finale kennen. Te beginnen met deze man, Theo Hopma. Hij had maar 2 sprongen, Joert. Oren komt Nee. net lekker uit en mist hem dan. Volgens mij kwamen er bij de Oren al Daar net kan een lekker streep in. doorheen. En dan is het balen voor Tevens, want ja, nadat hij de eerste sprong mist had, komt het tot 15,40 en een keer wierd. Nou, En dus blijft er nog 1 man oer. Het is de laatste sprong van deze eerste ronde. Hierna gaan we oer naar de finales. hij had Germ Terpstra, die hier een monstersprong, die eerste sprong, maar rekken krekboeten de sector. Oors hier er al lang erbij zitten. ja, Tweede sprong wie het. Dus ik voor Germ Terpstra hield alles of niks En we in zullen- de laatste sprong. dus dat Germ met de Oren. En dit leek het heel goed voor Germ te gaan. Dit gaat heel ver, dit gaat richting de 20 meter. Germ Terpstra Sjors! springt hier een heel eind. Schrikt even van binnen naar binnen de sector, maar dat klopt wel. Wat doet er? Drukt zijn eigen Wat gatje doet er? aan de kant. Waarom doet er dat? Nou, dat doet er omdat er oors bang is dat er weer boeten de sector is. Nou, Matte meter hem Het is verder als balsje. Het is verder als het balsje.
Maar hij wie Maar is echt binnen nog... de sector. Hij wie ik nog wel binnen de sector, maar hij twijfelde een beetje. En ja, ik snap zijn reactie, maar dit scheelt hem wel 20 Maar centimeter. Hannes, laten we nou eerlijk wezen. Ja. Het is toch net uit te lezen dat Nee. je een stap achteruit wil maken om een geldige afstand te creëren. Wil je eigenlijk verder binnen? Ja, dit is nee. Dit is toch echt een punt Maar van 20 alven! een Sure is on! persoonlijk record. En daar voor kennen de we- allereerste keer Jongen, onder de jongen, 20 jongen. meter en dan Sanne in het koers. En dan, Germ Terpstra, jonkje, de Jongen, flikste keer. jongen, Hij is jongen. de vierste van hele wedstrijd. de hele wedstrijd. Ja. En wij dus als laatste in de finale optreden dadelijk. Ja, en Kes Nijgen, dat hier ik nog wel 20 centimeter verder west al wat zou Oh. zeggen. Hè? Hij had even een discussie met de TC van ja, wat is nou gildig en wat net. Maar goed, de TC meet zijn eigen makke afstand eigenlijk. Hannes, eerst toen naar de ledenvergadering. Nou, we Dit hadden punt al vaker mag rond onmiddellijk van tafel, die sector. Dit slaat nergens op, nee. Maar Dit goed, is net uit te lezen het binnen de door het publiek. regels. Ja, maar regels ben er om Ja. ten gunste van het leppen te Ik werden. snap het van hem wel, want hij hier natuurlijk eerst al een finale plakje. Alleen nog, ja, hij ging De te wit praat, scheef. hè? De wit praat, maar hij is opmeten, hij staat op het borden, dus hij is gildig verklaard. En toen Germ zijn sprong maakte, toen zagen we in ieder geval Bouke al op een middelste scores de pols al de roetje. Maar die kan de trainingspak weer aan, want ja, het lijkt erop dat Germ nou gewoon het eerste plakje inneemt. En dan is het jammer voor hem dat alle afstanden weer op 0 gaan. Maar deze sprong hield gewoon. Hij staat op het borden. Ooit dan zijn nummer 2 van Matten. Dus No. Wat een aparte einde van deze wedstrijd. ja. Nou, in ieder geval top dat er tot zo'n afstand komt. Ja, en dat er telt. Ja, we hebben hem nog net officieel op ons listje, maar hij staat ja, wel op ja, het zeker wel. scorebord. Ja. Oh ja, hij is er nog net helemaal. Wij kennen de finale op meidje. Een dik Germ. nieuw persoonlijk record van 20. Germ Terpstra. Dat hij als laatste van start mee in de finale om de koningstitel. Je zeggen het al bij de insprong, hè? Denk al maar. Super afstand van Wij Germ. zullen even een listje van jouw meisje van de finalisten. Nog altijd er even Olis bij de wedstrijdleiding. Maar wij kennen ons op meisje voor het klapstuk hier van het Koningslepen in Burgum. Er wordt strijden om de titel van Koninginnen. Daar beginnen de vrouwen en de famkes voor in actie. Als eerste is er eindige Marit van der Wal, 1660. Als tweede Sigrid Bokma, 1505. En als derde naar de finale gaat Noah de Boer, met 1486 namens de famkes. Die treien, die zullen hun best doen om te strijden voor de titel Koninginnen. Bij de jongens hebben we ook 3 kandidaten. Er is als eerste eindige Sietse Lefferts, 1827. Als tweede gaat naar de finale Brent Monsma, met 1692. Tenminste, dat weer de afstand, waar mij er een pleetste. En als derde titelverdediger Timo van der Knaap uit Snits, met 1637. Maar ja, alle 3 jongens beginnen weer op 0. Maar Timo die mij straks beginnen. En daarna Brent Monsma en dan Sietse Leffers. En dan hebben we natuurlijk de kandidaten om de titel Koning van Burgum. Dat binnen de beste senioren en ook junioren. Op 1 eindigt er junior Germ Terpstra met het prachtige persoonlijke record van 20 meter alve. Als tweede hebben we Bart Helmholt, de derde klasser, want die noteerde juist er al 9 meter 81. Als derde Werre junior Wisse Broekstra, 944. Als vierde Arne Galema, 936. En de derde kandidaat is Werre junior, dus maar liefst 3 junioren in de finale. Rutger Haastra met 912. Nou, beginnen al die mensen weer op 0 vanzelfs. En in dit geval zullen de junioren nou ook verschoven van de juniorenbatten naar de seniorenbatten, naar de middelste batten. En daar staat dus clear Rutger Haastra.
hij mij als eerste. Prima wedstrijdsprong. Maar eindigt gewoon als derde junior. Mijn jongetje Tolwe. En dus ben we heel benieuwd hoe zich deze koningslepperij zich verder ontwikkelt. De wien liet het hem een liets beetje delta aan. De regels zijn helder. Alle kandidaten die hier op een batten staan, beginnen weer alle keer op 0. En dan kun je dus in de voorronde bij wijze van spreken wel Germ Terpstra hieten en 20 oversprong ha. Maar het zou best kennen dat de winnende afstand straks 18 meter is bij wijze van spreken. Die persoonlijke records, die nemen ze net weer aan. Germ Terpstra had hier geweldig presteerd. En Hannes, doe best er even heen en west. Hoe zie je het nou correct? Nou, de meter zei hij weer nog lang net boeten sector. De eerste sprong wie inderdaad een heel eind uit koers. Maar deze sprong, wie je nog makkelijk binnen de sectoren. En ik zei, hoeveel scale op 20 centimeter? Hij zei wel 30. Oh, dus hij hier eigenlijk al haast 20 een hele meter. Wij beginnen met de finale, bij de jongens. Yes. Met Timo van der Knaap. De regerend prins van Burgum. En Zet dit liep het hij heel er, goed voor Timo. Dit liep het een hele mooie zo sprong te dan. worden. Marciano, hij bloot steen. Oh! En dit is een heel eind. Zo, Timo Hij van der flikt het Knaap. weer. Krijgt een Hele vleetbier. dikke 18 meter. Hoe vier is dit? Jongen, Dit is denk ik de beste seizoensprestatie had ik dit seizoen. Timo van der Knaap, wat een eind. Timo Kaam won al een keer met een dikke 16. 2 keer eigenlijk, 16. 18 jongen, de 60. Jongen, de 60. Hij haast een meter, meer dan een meter Ja. is in PR. Nou, wat ken Rutger Haanstra? Rutger doet hier echt een hele goede sprong. Maar 18 jongen, de 60. Er is dit hier in Brent, maar in wedstrijd verder was jongetje zo'n 30, maar verder is er dit hier nog net verder sprong in die jongensgroep. Dus dit is een topsprong van Timo van der Knaap. 18 jongen, de 60, een heel eind. En ja, we kunnen wel zeggen dat het vuurwerk nou echt in de wedstrijd komt. Jongen. En dat het vooral hier op jongens/juniors gebeurt. ...1840 noteren we nog op de middelste scores. En Brent Mons, maar ja, die shot natuurlijk die 1869 nou steen. Dat is nou gewoon heel eind. En ja, hier kon het echt net op een beter moment dan dit. Hè? Gewoon gelijk de eerste sprong. Iedereen die zit gelijk op scherp. Brent weet dat er het natuurlijk kan, want hij is dit hier op verder west. En als je het ergens doet, dan is een Burgenwolle natuurlijk een topscores om het te kennen van. Maar we zullen het zien. Rutger Haanstra kan dus nog tot 1840. Ja, nou dat is nou wel de te kloppen afstand. Ja. Dan zoeken we hier toch Hanneke Westert. En dat komt omdat we 4 finalisten hadden. Oh ja, maar Hanneke die had net een lekkere insprong. Herstelt hem dan wel wat. Dat is ik zo. We gaan natuurlijk de Famkes. En Nou, de we hebben dames 4 finalisten. Want erdoorheen. Hilde van der Ja. Wij, Hanneke Westert, Noah Ja. de Boer, Sigrid Bokma en Marit van der Wal. Die mij Ja. bij zien 4 strijden om de titel van koninginnen. Zullen we hier Brent Monsma. Die maakt het op zich wel een goede sprong. Maar ja, net goed genoeg. Nou ja, die spreekt ik net 18 zomaar in. jongen, 60. Die stiert mooi hè. Jongen. En op Meer de- dan een meter verder is Vleien Dieren. Het is wel zijn plakje, het is echt zijn wedstrijd. dat Ja, ken ik wel. ja. Nou ja, een goed moment om in vorm te komen. Ja. Dat zou op zich onder een gala, maar ik wil goed uitkomen. Die komt nog maar zien onderin hoor. Krijgt tot dat jongen, 2 keer dat jongetje 36. Dit liep het op zich echt heel goed te gaan. Iets te snel. Gaat weer richting die jongetje 36. Maar ja, had toch echt even 1 of 2 klimslagen meer nodig. Dus onder weet ik, hij mat een stukje verderop.
Ja, dan gaat het weer snel, want dan ben we alweer on Sietse Leffert staan. Ja, de Money Farm natuurlijk. Ik bedoel, krijgt al de laatste paar wedstrijden 18 traaien, 18 38 en ze krijgt hier ook een dikke 18. 44, wat hier direct maar. Nee, wat hier direct maar in de farm, dus Maar? Sietse Leffert. 1828. Ah ja, 28 ja. Maar goed, die shot natuurlijk, ik maat voorbij 1869. Ik zag het hem eigenlijk, dan wordt man trouwens. De Money Farm. Dat. Het is net onmogelijk. En bij die jongens, ja, die ben zo grillig. Die ben in een iertijd meer als een kop groeit. Maar die springen soms samen 2 meter boven hun PR uit. Nou, het is, hij had het natuurlijk nog nooit sprong. Hè? Hij is nog nooit Safir West. Maar als je ziet hoe makkelijk dat er deze laatste paar wedstrijden oer die 18 springt, dan zou het me niks verbazen als er nou... Nou ja, dat komt bij. Hij had het wel sprong, maar dan op trein. Ja, alleen er nooit in wedstrijd verband. Nee. En zo dat begint er nooit te komen. Ja. Hé? Maar ik weet Nou, niet wat kan dit famke? Noah de Boer. Zij leeft er niet correct al oer de 1480. En dat zou op dit stuit de leiding wijzen. Wat kan ze nou in haar eerste finale? Ja, dit liep het heel goed te doen voor Noah de Boer. Super sprong, jongen. En dit keer denk ik oer de 15 meter. Ja, dit is inderdaad een kanshebber voor... Dat is een persoonlijk record aan. Dit is super. Wat springt zij echt makkelijk, hè? Ze had een super onloop. En klimt makkelijk, springt mooi uit. Maar we moeten bij de les blijven, want de volgende kandidaat zit alweer klaar. Wisse Broekstra, de middelste batter, de junior. Wisse Broekstra, maar de Wisse onderin. Dit Broekstra. liep heel goed Wisse again voor Wisse. Broekstra. Dit je erin. Oh, we gaan Wisse Broekstra in! Oh! Jongen! Ja! Jongen. Wat gebeurt Dit hier in de is een finale, heel eind. Wisse Broekstra. Jongen. De laatste slag. Hij krijgt nog net de hoorn op het top, maar dit is een hele vieren. En hij rent voor Bart Helmholt op die hem Ja. coacht. En die mij nog naaien, maar Wisse Broekstra kan je wel eens richting PR gaan. Dat denk ik al. Als ik het zou zo, we zullen zien wat er op het borden komt. Sietse Leffers, Ze Sietse springt hier. Leffers. Ik werd de beste sprong, maar nou uit koers. Wat komt er op het borden voor Wisse? Dat meen je net. Hoe vier is dit? Ik zie nog niks op boord. Even zien, ja, 20 meter in 90. Zo, Wisse Broekstra. 20 in 90. Nou, en daarmee zet er wel de rest van de senioren Oh, aan werk. dat is de eerste sprong van het hele seizoen in Friesland. Jongen, En dat 20 is in junior. 90. Op de seniorenschools. 20 in 90. En dan wit Bartek, ik mag Jongens, meer... naar het debat daar. Daar Ja. staat Arend Hofstede, de coach van Bart. De trainer van Wisse. Huppakee, alles binnen. Ja, Wat gebeurt hier in Burgen? 20 in 90. En dan wit Bartek, ja, ik ben honenbeurt, maar ik mag een meter verder als juist te springen. Nou, dat weer al een... Jongen, wat kan zo'n wedstrijd dan in Ien exploderen? 20 in 90. Want laten we even vergeten in het Hadden druk. we nou Noah dan de echt een Boer Friese springt een persoonlijk record van 15:25. Ja, dat is even in skaat van Wisse Broekstra. Nee, dat is een persoonlijk record. Dat is echt een Friese juniorenrecord. Ja. Daarom maar we even zien wat we doen met het meten. Want dit is natuurlijk op een seniorsprong met 20 in 90. Ja. Wat een sprong van Wisse. We vieren het Alles gewoon een in keer alles, tegelijk hè? op het moment. En dat hebben we vaak. Het is van het ene niet horen. Zou je een rustige wedstrijd, zou je voort en zou je het ene PR niet horen. Nou de Boer dus die 15:25 van de eerste op de 15 meter. Maar Wisse Broekstra Spring die je er gewoon. verbetert hier en passant even het Friese juniorenrecord. Dat stier op naam van Rutger Haanstra met 20:53. Ja, Wisse Broekstra hier wel een hegere PR, maar dat weer een jongensrecord. En nou als junior is hij voor het eerst op 20:90. En zo raak je geen dus in één seizoen. Zo kan je haast degraderen uit de eerste klasse. En zo kan je misschien wel de nieuwe koning van Burgen worden. Want waar maakt Jero heen? Het Het is bevestigen, officieel. Het is officieel. Het nieuwe Friese juniorrecord staat nu op 20:91 op naam van Wisse Broekstra. En dan zeggen we dat er eigenlijk nog net eens helemaal de hoorn op het top hier. Dus er zit nog meer in. Maar
2091. Hij zet alle senioren op scherp. En dit is al een heel eind. Word je nou, ja, koning worden, dan moet je wel echt, nou ja, richting die 21 meter. Ja, dit is de oude recordhouder hier in Burgum. Bart Helmholt. Dus ja, dat record, dat stamt alweer van een jaar of 6 al in. Ja, Hij dacht, ik schreeuw me in voor de tweede klasse, waar weet, ik spring even, ik train direct wel eens, waar weet wat er gebeurt. Nou ja, hij sprong juist er 1981. Daar wij meerdere joerters hier naar de feesten. Maar zijn eigen pupil, Wisse Broekstra, die verplettert die afstand. En dus die de hele wedstrijd in één keer op ja, kap. want ze gingen het volgens mij weer even op nij inmeten, had ik het zo zo. Ik meen dat ze het correct al even bevestigden, maar blijkbaar mat dat toch even op een andere manier. Dus de technische commissie die meet nog even het nulpunt op nij 1. Ja, dat gebeurt alleen nog als er echt een Fries of Nederlands recordsprong wordt. Dan wordt het officieel nog één keer exact nijmetten. Nou ja, met de huidige digitale apparatuur is dat eigenlijk ja, een formaliteit, maar het maakt wel. Maar wat een afstand, hé. Tjonge jongen. Maar waar En komt het Op waar? dit moment liep het er dus op dat er een junior misschien weer richting de koningstitel Dan gaat. krijg je een opvolger, Hannes. Nou ja, maar weet. We binnen dan het, maar dit is een Ik hele ga al vierde zin op het afstand. FK. Het is een hele vierde afstand, dus we Jongen, kunnen zien. jongen. En dat geldt ook voor de rest van de senioren. We binden dit hier nog net zo vier west, dus echt alle senioren maar verder dan dat ze ooit sprong hadden. Of dit hier. En een wedstrijd en inderdaad, allemaal de bevestiging. Nu persoonlijk voor Russen Roestra. Ja, het is definitief en officieel 20 meter 91. Het nieuwe Frieske juniorrecord op naam van Wisse Broekstra. Ja, we krijgen al een digitale meetgegevens binnen hoe die sprong van Germ Terpstra. Want die ging eigenlijk helemaal niet in zijn hele scheef. 2,43 meter uit koers. Dan hier die... Bart, mijn zijn eerste sprong. Dit leek het op zich heel goed in, maar gaat wat te snel. Landwaar staat een voor het baltje. En de man wijst het correct hoe hier is. Germ Terpstra zit op een middelste scores clear. Wat zei is de correct? Hij gaat nee, dat is Timo van de Knaap. Nee, maar op de Germ middelste, springt ja, op een sorry. middelste inmiddels. En Sigrid Bokma, Biedefraaien, die zit goed in de pols. Had het tijd om te klimmen en springt hier denk ik voorbij de afstand van Noah de Boer. Ja, en daar is de wedstrijd lekker los, ja. 15-24 hier Noah de Boer. En dat wie al een goede afstand. En ik denk dat Sigrid daar in de buurt komt. Ik ken het net goed zien, maar... Sigrid Bokma rekkert dit seizoen beter en beter in vorm. Kam laatst ik alweer over de 16 meter. De technische commissie is even wat in de war. Waarom wordt er net sprong op jongenskons? Maar ja, de binnen maar draaien. En degene die goed genoeg zijn bij de junioren, die springen nou bij de senioren. Dus dat betekent dat Bart, die had al 8-4 sprong en we zijn nou daar aan de laatste sprong. Die van Ja, het Germ. komt er op deel. Op de jongenskans springen 3 kandidaten en op de orenskans springen 5 kandidaten. En die moet eerst klaar wezen voordat we mij de tweede en de derde sprong Ja. beginnen kennen. Maar voorheen wie het was, als je dan als junior zeg maar, je plaatsen voor de senioren, dan mocht je nog wel op je eigen score springen. Maar Oké. dat hebben ze, tenminste daar zit dat niet bij, maar Ja. misschien dat ze dat de laatste jaren wel onpast hebben. Maar Wat in die ieder is toen geval, toen? ik sprong op de juniorenscores nog. Ja, hè? Ja, En de senioren gewoon op de senioren. ja. Oké. Maar voor mij sprongen toen ik mijn oren stokken en
Wilst Sigrid Bokma in die de leiding oornom had bij de vrouwen, want zij noteert 1549 Oh, ja. en dat is correct verder als Ja. dat prachtige PR van Noah de Boer van 1525. En dus biedt ik Marit van der Wal zo'n is, want ja, die maakt weer 4 springen. Strakjes in de voorronde 1660. Fantastische afstand natuurlijk, zeker met deze omstandigheden. Maar ja, het zal nog een keer matten. Ja. In elk geval oer de 15 hele meter. Maar degene die En op de middelste batten staat Ja. Kleer Germ Terpstra. Goh. Ja, die had even alleen nog op kop staan, maar die 2,5. Ja, super. Nou ja, dat is nog steeds van zien. hem. Ja. Nog steeds in PR. En hij wil wijzen, staat voor het schil 30 centimeter. En hij gaat nou ook eerst terug. En hij doet die gestrekte uitsprong die er krijgt in de voorrondes. Nou, dan komt er ook een heel in de buurt. Maar Germ Terpstra, zijn eerste finale sprong. dit liep het wel heel goed again voor Germ. Dit gaat echt wel heel goed. Hoe ver komt Germ nou? Ho! Jongen, wat had er een vorm. Gaat heel vier. Maar echt dit keer een heel eind uitkoers. En dat is jammer, want hij is samen heeg. Maar wat een vorm. Ja, de man binnen springen goed. We gaan nog naar de vrouwen. Marit van der Wal. Eerste finale sprong. 1549 is de eerste afstand. Doekt er wat in. Had En iets- draait om een stok. Ja. Ja, dan is de sprong mis. Dan Dan had ze nog 2 kansen om Ja. koningin te worden. Dan hier is al een heel goede afstand in de varrondes, maar ja, dat telt net. En 15 en een heel is echt voor Marit won afstand die ze... Germ ja. Terpstra, gewoon weer een jongetje 66, hè? Ja, alsof het niks is. Bijna boeten sector. Dan hebben we daar de eerste ronde gaan. En dan hebben we op dit stuit voor de titel Prins als topkandidaat Timo van der Knaap. Met die prachtige nieuwe persoonlijke record van 1869. Bij de vrouwen op dit stuit Sigrid Bokma 1549. En bij de senioren Wisse Broekstra met het prachtige nieuwe Frieske juniorenrecord van 2091. 4 en 4 uit de leider voor de titel Koning. Nou, dan hebben we de eerste ronde Yes. nog maar gaan. Dan Nou, komen we ja. nog 2 ronden aan. Wat we gaan dit heen, joh. Ja, we gaan het heen. Ik ben heel benieuwd dat die afstand van Wisse vooral blootsteen. Ik denk dat die van Timo, ja, lastig te zeggen. Als er iemand is die het doet, of kende wel, dan is het natuurlijk... Nee, het zou wel Brent Ossietse kennen, dat beide dan. Wat zeg ik nou? Er is eigenlijk nog niks helemaal wis. Het enige wat wist is, de lotte is verschrikkelijk heel, hè? ja. Zeker bij de senioren en de jongens. Bij de vrouwen is er nog van alles mogelijk, denk ik. Ja, Wis is er senioren, maar dat binnen eigenlijk de junioren, hè? Het is de mixgroep in dat opzicht. Maar vooral die categorie is nou, ja, reuze spannend. Vooral omdat je echt zegt dat Saninas Germ nou krijgt, samen al weer boven in de top ziet. En ja, hoe vier komt er als er jocht gaat? Nou, Ja, er staan 3 kandidaten klaar. Waar je dus eerste? Ik denk Timo van der altijd Knaap. het Sasjor gaat Bij de Timo. jongens. Ja. Ja. Ja, die kan lekker springen nou, want zijn dijk kan hem misteken. 1869 in zijn eerste Een meter bij zijn finale PR sprong. op. En dit die liep gaat het wel wel lekker, heel ja. goed te Die gaan, gaat maar wel gaat lekker. iets skever. Nou, Helle van der Wij die kiest ervoor om op hetzelfde moment te springen. Ja. Dus die sprong hebben we voor de helft mist. En dus Maar binnen- dit is geen 15 meter. Nee. Hilde springt trouwens wel een prima wedstrijd. Ja, al meerdere keren door Ja. de 14 meter. Dus dan via wie is het dit seizoen nog net west. Nou, degene die echt een prima wedstrijd springt is Rutger Haanstra. Ja, Maar ja zie- die is correct zijn Friese juniorenrecord kwijtraken. Ja, nou ja, Ja. misschien kan er Wat in doet ieder dat geval- mee, joh? Het liep het voor Rutger echt een goede sprong te worden. Git wat scheef. En dat is jammer, maar alsnog een goede sprong. Zijn 2053 is nog steeds zijn PR. Dat leeft Ja. er hier ook in Burgum. Maar dat is net meer het Friese juniorenrecord. Wat Nee. doet dat met een springer? Had je dat in een wedstrijd Nou ja, goed, dat is... ter kennisgeving? Of ik is weet dat niet, wel dus even een kijk tikje? even hoeveel waarde dat je daar nog gewoon hecht. Ik denk dat het net een heel soort invloed had. ik ken er verder net volgende aan natuurlijk. Nee, het doet net af van je eigen prestatie, toch? Nee. Ik bedoel, een oor springt beter, of springt verder dan die vroegere prestatie. Nou ja, dat...
Ik denk dat het misschien alleen maar motiverend is voor hem om zelf weer 4 te springen. Zo inmiddels weer 3 nieuwe springers. Hanneke Westert, Onne Galema en Brent Monsma die zich kleermeidje voor hem tweede finale sprong. En van die 3 is Hanneke de eerste die los zal. Ja, het seizoen is een groot plezier om een mooi Amsterdam te springen. Ja. En hun zeilwijk, want dan krijg ik alle omdenken. Sigrid Bokma die zit bij de vrouwen nog steeds op nummer 1 met 15,49. Noah de Boer sprong op 15,24 en zit er met tweede. En ja, Hanneke had dat ook jongen en die zal zien hoe vier het zijn haar tweede poging komt. Hanneke Westert. Meiden onderin. Komt beter in de pols als krijgt. Had nou de tijd om te klimmen. En dit is op zich net een rare sprong voor Hanneke. Maar is net einde koers, ja? Ja, is te scheef. En als je ook kijkt naar die jongensgroep. Want daar begint Brent Monsma met zijn onderin van de tweede sprong. Komt raar in de pols met een dribbel. En ja, dan is dat een beetje... Ja, het verhaal van Brent in dan deze had Brent wedstrijd. nog maar één sprong om prijs te worden. Hij had wat problemen in de loop en deze sprong liep het geen verbetering te wijzen. Attentie voor de middelste batten. Want daar staat nog altijd de regerend koning van Burgum. Die het nou toch op het punt staat om misschien die titel wel kwijt te rijden. Ja. Een junior, Wisse Broekstraat. Want die gaat onder leiding met 2091. En Safir is dit seizoen nog net best. Nee. Sterker nog, had er de 20 meter al hellen. Ja, volgens mij had er één wedstrijd won met een 20. Hij had één wedstrijd jongetje in. Ik denk dat er een 20 meter al net had. Dat denk ik net. Maar goed. Misschien ook. Het is een fractie van een seconde. Dit leek het heel goed. Nee, draait er wat omheen. Het ziet het jongen. Maar ja. Hij maakt ik weg. Het verschil tussen een goede sprong en een hele vierde sprong, dat is heel top weinig. of flop is soms maar een paar millimeter, hè? En dat zijn zwart hier op een gegeven moment hier de smaak te pakken. En krijgt vaak wezen toen hier de vorm te pakken. Toen wist er weer de steen moest, toen wist er weer hoe het moest. En toen in één keer ran alles weg. En daar is er nog een beetje naar op ziek. Maar dat zit het zin onder. Iemand die dat inmiddels wel te pakken had is Sietse Levens die nou zich kleermaakt voor zijn tweede sprong. Maar Safir is het nog net, want we krijgen eerst nog bij de dames Sigrid Bokma en Wisse Broeksma bij de middelste schongers. Nee, we krijgen eerst Noah de Jong. Nou, de Boer. Oh ja, sorry. Ja, dat komt door het Friese vlag t-shirt. Ja. Daar komt Noah de Boer. Ja, dit liep het erop. Dit liep... Oh! Waarom zou ik al loslitten? Even rustig. Net hoeden. Ze shot ik even naar de coach van hier het al matten. Ze schrikt een beetje. Maar dat wie hem denk ik wel best. Ze zit natuurlijk nou op nummer 2. In mijn beleving liet ze hem wat gauw los. Ik dacht dat zal gaan. Wij zullen bij de jongens. Nee, Sietse Lefferts. Sietse Lefferts. Ik ken er nog een keer hoe die 18. Dit is een hele goede insprong. Dit liep het erop, maar gaat correct iets te snel. Ja, jammer, want hij moet iets langer stilstaan voor je voorbij die 18,69 van Timo springen. Nou, dan zullen we naar de Fries junior recordhouder op de middelste schongers. 20,91. Wisse Broekstra. Zien onderin. De dribbel is eruit. Gaat in één keer terug. Had nou de smaak te pakken, maar nee. Net in deze sprong. Wat zal zijn coach Gruts kwijt, de man die naar hem komt, Bart Helmholt. Dat Wisse het je flikt in deze wedstrijd. Het zeggen de laatste weken, of tenminste de laatste weken gaat het weer de goede kant op. Maar per week alleen zegt het er nog net naar u dat er nou sterker nog, hij weer degradeerd uit de eerste klas. Nee, de mixklasse, maar daar voel een junior uit vanwege stage. Toen mocht er toch bij mij doen. Ja. En zo'n tijd gaat het de goede kant weer uit. Ja. Maar hij had een enorme dip, hoor.
De laatste keer dat hij hier in Burgum sprong, toen is er nog nadat hij naar het ziekenhuis was. Omdat er nog dacht dat er iets in de voet kapot hier. Omdat er dribbelde dat er eigenlijk wat bleun hing tijdens de oren. Ja, dat is weer knuist, hè? Bleek toen net het geval inderdaad. Nou, hier waarschijnlijk echt net kunnen bedenken dat er nou de volgende wedstrijd in Burgum hier een Nijfries juniorenrecord zou springen. Dus Hoe bijzonder is dit, Hannes? hoe snel het dan er oors kan wezen, hè? Dat een jongen als Bart Helmholt hier gewoon op de finale batten zit. Hoe bijzonder is dat? Nou, Bart is altijd natuurlijk een... 40 jaar, al 4 wiel in stappen. En die hebt hem hier gewoon in de top 5 nog. Ja. Hoe kan dat? Nou, Bart is natuurlijk wel stopt met de wedstrijdsport, maar is net stopt met springen. Dus hij springt elke keer nog wel wat sprong. En FM doet er haast elke keer volgens mij. Dus het is iemand die altijd een, die van springen houdt. En, Sigrid Bokma. We zo eerst naar Sigrid. En En dit dit is je heel vier, dit je heel vier, dit je richting de 60 meter. Ja! Oh! Ja, Sigrid Bokma. Haar persoonlijk record is echt heel hebt. En dat Ja. is hoe de Santje meter. Nou, dit is een hele beste. En ik En maar het hier- van der Wal die zal nog denken. Bliksem. Stel ze dit, kandidatuur voor de titel Koningin. Jongen. Sigrid Bokma. Bart Helmholt, zien tweede sprong. Stiet die pols nou stil, Dit gaat wel de goede kant uit. Of dit gaat wel de hechte, maar ja. Komt haast Je maakt er wel jocht. voor de vrouw is Bartendel. Maar wat ziet er al wel heen in de Ja. stok. Het zal toch net gebeuren dat u zo'n veteraan hier en nog eens een keer een titel voor het kaapt. Nou ja, het een het ken. We zullen het zien. Op C-scores komt 1666. 1666 voor Sigrid Bokma. Jongens. Dit Sigrid komt, ja, komt Dat in is- farm, is in farm, want haar ja, vierste van het seizoen. dat bedoel ik. Dat is, En dat is echt voor Marit van der Wal net even een ABC'tje, hè? nee, Dan moet er een protte goed gaan. maar het kwam dit hier 3 keer verder als die afstand. Santje 29, Santje 39 en 1682 sprong ze. Ja, In en de Santje va- 2. En Santje 12, sorry, ja. Ja, maar, ja klopt, ja. Ja, maar dat is geen garantie om hier koningin te worden. Nee, Nou had ze nog 2 sprongen te goede. En ja, wat kent deze jongeman nog? Germ Terpstra. Die Oren junior. Ik denk dat het uniek is, Hannes, dat we hier een finale hebben. Bij de senioren werd 3 junioren in zitten. ja, Ik kan me net heugen dat het ooit eerder gebeurd is. nou ja, 3 senioren, of 3 junioren. 3 junioren. En 1 topklasser. En maar 1 topklasser en een tweede klasser. Ja, dit is wat een mixgroep inderdaad. Maar dit van tevoren niet vult hier. Maar ja, Die spekken als hebben je in de nou naar de total. juniorengroep zit, dat is een fanatieke groep. Het binnen alle, ze halen koor alle, nou ja, mijn naam in hun opgaande niveau. Dus dat is superleuk om te zien hoe zo'n hele groep teruggroeit. Maar tot Joert, hier net een van de junioren die 20 meter ontdekken. Nee. En nou we ze vermorzelen. Germ, ja. Dus zij het kent verhoren. Ja. Nou, Ik denk dat we eerst op de middelste batten de Frieske trui krijgen van junior Germ Terpstra. Germ Terpstra, hij moet er joch gaan, want hij ziet krijgt alweer in de top. Maar hij gang te 4 uit koers, sprong toen alsnog een jongetje 66. Maar speelt gemak, maar ja, wat wie die afstand was dat er joch toegang weer. 2091 is dan echt een heel eind, maar de leidt een baltje, hij kan zich daarop richten, hij kan geweldig uitspringen en waar wit zweeft er wel omheen. Hele oren stijl als wissen, rustige oren in. Tweede finale sprong van Germ Terpstra. Dit liep het heel goed voor Germ te Get er gaan, weg. dit gaat er weg. Oh, get nou helemaal naar de orenkanten. Eén keer naar links, één keer naar rechts. Wat een dreiging weer. Nou, Samar, Pols aan de kant. Samar boven. Ruimbaan voor Marit van der Wal, want ja, die wordt aan het werk zet, ja. Sigrid Bokma, leidster bij de verhalen, 1666. En daar moet deze jonge dame eerst nog maar eens zo hinnen. Dat is geen ABC'tje. De eerste finale sprong van Marit wie de onren net fantastisch. Ze kwam net lekker in de pols. De volgende sprong wie wat dat betreft beter. Maar we zullen zien of zij die knop om kan zetten en no wol richting die 1666 kan gaan.
De wien is wat lissengang, hè? Het is wat onaangenamer om nou te gaan springen. Het liep het wat vriendelijker. Maar er zitten nog wel wat vlaagjes in. Maar het is net meer zo slim als van de medje. Nee. Marit van der Wal, maar achter haar Rudy Walta. De man van het Heidenskip. Ik denk dat er haast alle jeugd wel eens training jong had. Als gelegenheidscoach. Ja, en dit is eigenlijk wat Marit graag wil. Die concurrentie. Ja. Ze neemt het hier. En dan had ze vanzelfs gelijk hoor. Zij is de laatste van de tweede finale ronde. Maar het Loop leek het. Oeh, dit gaat helemaal mis bij de insprong. Ja, de loop leek goed te gaan, maar op een of andere manier kwam ze net lekker in de pols. En dan is er nog maar één sprongje oer. Ja, en dat is net een lekker gevoel, want de eerste finale sprong kwamen ze echt al net helemaal lekker in de pols. En ja, dan is het voor Marit van der Wal dus nog één poging om dus wel een plakje te zieken. En ja, je altijd vrees je van waar leidt het nou aan? Hoe kan het nou dat het in één keer heel oors gaat dan de varronde sprong? Maar goed, ze had nog één poging en als er één is die het kent, dan is het Marit Ek, zou je stek weg. Maar we gaan naar de laatste ronde daar. De beslissing in Burgum bij het Koningsletten die moet nou vallen. Bij de jongens is de topkandidaat voor de titelprijs Timo van der Knaap. Een nieuw persoonlijk record van 8,69 meter. Gaat hij onder leiding in die laatste ronde. Bij de vrouwen, na 2 ronden om kop, Sigrid Bokma, 16,66. En bij de senioren/junioren om kop, met kop en schouders. Junior Wissebroekstra, nieuw Friesk junior record 20,91. Voor hem absoluut de beste papieren. Nou, Timo van der Knaap. Ik denk dat het redelijk uniek is voor een prijs om zijn titel te prolongeren. Ja, dat is net voor mij. Je bent net volle die 2 keer achter elkaar prijs worden. Dus. We gaan het zien. Timo van der Knaap, mijn sinoor in. Dit liep het weer goed te gaan. Timo had hem weer op het goede plak. En dit wordt weer een supersprong. Komt weer richting de 18 meter. En kerst zeggen dat er in vorm is. Wat een wedstrijd. Wat een wedstrijd. En dan moeten we maar even aanwachten wat Brent en Sietse Levens nou nog gaan het waan. In ieder geval, als het naar het baltje sjort, dan liep het bijna een evenaring van die 18,69. Maar laten we even zien wat er op de boeren komt. Ik wil graag naar de middelste scores, want daar staat Rutger Haastra klaar. 18,41, 18,19. Maar ja, ik een jongen die het oer de 20 meter liepen ken, dat die er jeder en dat die er hier in Burgum. Wij doen erin. Deze insprong is goed voor Rutger. Draait er dan gelijk omheen en nee, dit is hem net. En Rutger springt wie het. Terwijl wij zorgen dat op de jongenskons Timo van der Knaap nog naar 18,42 springt. En ja, ik dat weer een dik persoonlijk record geweest, hè? Ja, ik dat. En er is nog maar één die het hier verder sprong had dan deze sprong. Ja. En dat is Brent Monsma, die nou onder de beurt is. Dus maar eerst bij de vrouwen. Hilde van der Wij voor haar laatste finale sprong. Nee. Hilde die zak het maar in, sprong een beetje in. Had verder een prima wedstrijd boekt, maar net vier genoeg om koningin te worden. Zil tevreden wezen, meerdere 14 meter sprong. Haar beste wedstrijd van het seizoen. Maar ze eindigt in deze groep heel goed op het 4e plak. En Brent Monsma die zet zijn pols klaar. De laatste 2 onrennen, of eigenlijk in de varronde Ekkel, kwamen net lekker uit. Maar de loop klapte wat raar in de pols. Ik hoop dat er daar iets aan verloren had. Want ja, die loop mat goed wezen voor je goed insprong kan een meidje. En als er iemand is die zeg maar vanuit de insprong goed kan klimmen, dan is het Brent wel. Dus we gaan het zien als die 18,69 nog in gevaar komt. Het waren wat heel erg mooi, hè? Ja. Sinds je erbij, de wind die zakken er wat uit. Ja, en de prestaties, die binnen dit 4 uit de beste van dit seizoen haast. Ja. Haast in alle categorieën. Brent Monsma, 18,69. Hij zou het baltje lezen, maar de oren mat goed wezen.
Zultjen, hij komt on. De onrin is beter dan correct. De insprong is goed, alleen dan stiert die pols Nee. correct te 4. Dit wie wel zijn beste sprong van de finale. Maar alles moet kloppen, wil je oer die 1869 kunnen springen. En dat betekent dat er nog één persoon is, Sietsel Efforts, die nog verder kan springen dan die afstand van Timo van de Knaap. Dus het is nog even een wachtje voor Timo. Zo zien we dat op de dameskons Hanneke Westert inmiddels kleerstjeert. Haar 14:30 wie een goede sprong, maar nog net. Ja, maar genoeg. laten we net vergeten, dit is de regerend koningin nog, hè? Ja. Van verleden dier. Toen als Famke, verder als iedereen. En nou Zullen het zien. mag het nog gebeuren. Dit is Ze een mag goede boven insprong. haarzelf Dit is een uitsteken. hele goeie. Hoe vier komt Hanneke nou? Oeh, Nee, het is nee. uit de richting. Het is een goede sprong, maar net 4 genoeg. En dan Dus zij is haar titel van verleden dier in elk geval kwijt. Alleen nog de vraag is nog even, om waar? Dan gaan de eigen naar de man op het middelste skons. Onnegalen, maar... Zie het er correct in on. Had de pols waarschijnlijk iets dichterbij zetten. Maar precies hetzelfde van. Hek een titelverdediger. Insprong is goed. Klim is Oeh. goed. Dit liep het erop, maar Nee. dan stiert de pols Nee. correct te 4. Of correct het dichtbij. Get de hut. Dan weet er het. En dan denkt er, ja, Hij baalt. ene keer te 4, andere keer te dichtbij. Maar goed. Oone kan niks meer verhoren over zijn eigen prestaties. En ja, dan shot Ja. wisten dat natuurlijk. En die denkt, maar die 20 jaar Njonto, er komt nog Ik denk een Bart die naar oude die. Bart, die redt het niet meer. En die En Germ, Germ ja, Terpstra, die die maakt maakt echt echt weer een heel PR veel. Dus springen. eigenlijk had er een, om het samen te zeggen, een makkelijker zoek in het want dan wie het onne. Maar het is echt wel een heel eind. Maar laten we eerst de ontknoping beschermen bij de jongensgroep. Nog één kandidaat bij de jongens om de titelprins oer te nemen van Timo van der Knaap. Dat is Sietsel Efforts. De man die de laatste 2 wedstrijden won bij de jongens. Zijn PR opschroeven naar 1838. Ja, die zal nou haast een hele meter verder moeten. Naar PR springen wil hij Timo van der Knaap van deze titel aanhoren. Hier Nou. krijgt op zich een goede sprong, maar ik gang nog iets te snel hoor. Dus ja, hier het plakje nog net helemaal voor, maar begin het zien. Ik denk dat er hem iets dichterbij zet, dat het er of een wierdsprong wordt of een topsprong. Ik hoop je dat Maar goed, nou de je mag- boer even wacht. Je mat er wat bij je. Daar komt Sietse, mij de honger in. Laatste finale sprong van Die Sietse sprong de is Boer. goed. Had nou de tijd om te klimmen en dit, ja, nee, draait er wat omheen. En dan weten we dat Timo van der Knaap met 1869 prins is hier in Burgum. Tjonge jongen. Wij gaan naar de vrouwje. Daar zit Claire Noah de Boer. Wederom een goede loop. Nou, wat Goeie een insprong. boer. En dit jit. Een heel Weg goed, hè? Tjonge jongen jongen. Springt echt een geweldige wedstrijd. Ja. Ja, het zal net genoeg wezen om Sigrid te passeren, maar Noah de Boer had enorme progressie maken. Leeft het begin van dit seizoen al gewoon in de tweede klasse. Ja. Had eigenlijk het hele seizoen op 1 of 2 wedstrijden naar de Friese trui net omgehouden. Ja, hier, de man van Burgum, Wisse Broekstra. Dit jit weer een heel eind die kant op. Oh, iets te snel nou, maar Had de wedstrijd van zijn leven hier in Burgum. Noteerde Nij Friesk junior record 2091. En liek het lek boven te hebben. Want oh, wat gang het stroef dit seizoen. Haast weer uit de eerste klasse degradeert. En nou zit er op het heegste treedgebied Koningsleppen. Het kan verkeren, zei Bredero. Zo grillig kent deze sport wezen. En wat zal het voor hem ook een opluchting wezen dat hij eindelijk verder is als zijn jongensrecord van 2022. Ja, dat stiet ja. je direct nog, hè? De Nederlandse Ja. record is dat nog steeds. Maar ja, dat is wel een per alleen. En je wil verder, nou dat is Joodslagen. En hoe? op de dameskons, jongen, degene met de beste papieren die mij nou nog een keer springen, Sigrid Bokma, 66. En ja, Sigrid wint natuurlijk, maar het mij nog één keer, maar het haar laatste 2 pogingen waren nog net fantastisch, maar dat is geen garantje. Dus het laatst zal ze nog verder willen springen als haar tweede poging. En ja, als je ziet hoe bot ze nou in vorm is, dan zou het me net verbazen als ze nou echt richting de centimeter zal gaan. Maar goed, alles moet nog wel even kloppen.
Wiels Bart Helmholt ek zijn poging, of zijn pols voor de laatste poging kleerzetten had. Maar we beginnen eerst naar Sigrid Bokma. Wat een wedstrijd. Ja, ziet ze even zeggen, je krijgt nog, die eindigt op 1663. Nou, tot 2 weken alleen hier er nog nooit 16 meter sprong. Nee, en dan Hij springt nou in de finale 3 keer 16 meter. Maar u eigen binnen rechten op, ja, waar gaat het eerst? Ik denk Sigrid Bokma. Ja, daar gaat Sigrid al. De ontknoping. Nou, nog net helemaal. Een rare Dit loop, maar nog. die corrigeert nog redelijk. Yes. Nou, komt niks bij. En dus zit Sigrid nog even in de wachtkamer. Ja, we zullen het zien. 1666 ben natuurlijk fantastische papieren, maar er komt nog een achter haar aan. Namelijk, eerst Bart Helmholt. Meiden Kan die zijn eigen pupil hier er nog wat juist aan bieden? Bart Helmholt. Nee. Nee. Je merkt het, hij gaat te snel hoor. Maar toch, petje af, je. Hij had mij de sprong. veteraan. Hij kwam tot 81 juster. Op zijn 40ste levensjaar. Dat is eigenlijk een Fries record van 40-jarigen. Ja, dat is eigenlijk leuk en aardig. Hij komt hier zelfs in de finale. Maar zal ik mij groot genoeg zien dat zijn pupil gelukkig zich verder ontwikkelen had. En voor de sport is het natuurlijk goed dat de jeugd het stokje oorneemt. Want kunnen we dat stellen, dat het stokje oornam is? Zak is het door Sissen. We kennen op een middelste score nog naar Germ Terpstra zien die mat een nieuw Fries junior record springen wil winnen. Dus dat is een beetje haast een onmogelijke opgave, zoek Sissen. Maar nou ja, Nou, die zien daar het al net kapot. hij had al een tapsprong maken, ja. Kijk, hè? Dat is toch een grens, hè? Van het eerst door die 20 meter. Ja. En wetende dat er nog een heel eind verder wie, dan is het toch ergens wel een beetje zoer voor Germ. Maar ja, je doet het zelf. En hij zal wel denken, nou ja, als ik die 1 keer ken, dan ken ik het nog een keer. Dus waar zei dat er het net nodig doet. We zeggen hem al een keer bijna boeten sector naar links gaan. Toen sprong een jongetje 66, toen ging er helemaal naar rechts. We zien tweede poging. Dus zo Sissen, het moet nou recht uitgaan. En dus eindigen we nou met de absolute climax hier van het Koningslepen in Burgum. De laatste 2 finale sprongen. Waar wordt de koningin? Wordt dat Sigrid Bokma of toch Marit van der Wal? Zij had nog 1 kans te goede. En bij de senioren/junioren wordt dat Wisse Broekstra Ja. of toch nog Germ Terpstra? Het is dus voor het eerst weer sinds 2006 dat er een junior koning wordt. Dat is Ja, in ieder dat zou geval bizar. een ding wat zeker is. Dan krijgt een waardige opvolger, Hannes. Zo zien. En daar hier is toen het genoegen dat toen na deze koningstitel echt de Friese titel Ja. pakte. Maar goed, dat de jongens deze afstand dan springen, dan Dan maakt het is kans, hè? zeker goede kans. Ja, Ja. het is net dat ze voor de senioren onderdogen. Nee. Nou hoop ik dat de springers een beetje op elkaar wachten. De camera is in eerste instantie gericht op Marit van der Wal. Rudy Walter, de coach, die shuttle even naar links. Had even contact met de coach van Wisse. Waar je het eerst? Marit je het eerst. Laatste finale sprong van 60, Marit van der Wal. 60. Deze Wordt zij insprong de is koningin beter, of maar wordt het dit Sigrid gaat Bokma? te Het snel. wordt Sigrid Bokma. Zo, En dan dat is het is duidelijk. toch een grote verrassing, hè? Want dit is wel de En dan vrouw in zien we vorm. dat En Germ Germ Terpstra, wat doet hij? Nee, Germ short het al zitten. Hij gaat te scheef. Maar de smaakmaker, of een van de smaakmakers van Joert, Germ Terpstra. En dan zijn alle titels bekend. Hier in Burgum. De nieuwe koning van Burgum is junior Wisse Broekstra. Met het prachtig Fries juniorrecord van 2091. De koninginne van Burgum wordt Sigrid Bokma. Ik ga eerste van het seizoen met 1666. En Timo van de Knaap, die zorgt het echt voor een unicum, hè? Want die is voor het 2e jaar op Rieger, de prins van Burgum. Een fantastisch persoonlijk record. 18,69 meter. Een meter verder dan zijn orde. Dat binnen de 3 grote titels hier in Burgum. De krozen, die komen er al aan. Die worden dadelijk huldiger. En de polsen worden optuigd. Want het is traditie in het koningsleven dat de 3 kampioen nog 1 slotsprong meidje met de Friese vlaggen in top. Hannes, Yes. hast je dat toen echt niet? Ja, zeker. Ja, dat is altijd het mooie. Het is wel zo de hast al zijsprong maken. Dus waarschijnlijk zet ze hem een beetje dichterbij. Maar
we zullen het zien. Het is altijd een spektakel. Het publiek zet altijd even een slow clap in. Maar goed, degene die correct sprong had, die matte zich dan wel even de tijd krijgen om deze sprong even een beetje voor te bereiden. Sigrid had natuurlijk correct voor Marit haar laatste sprong maken. En dat vergt toch een beetje krachtzoek, maar ik zie dat Sigrid in ieder geval al Safir is. Ja, de middelste baten hing het ook al een vlaag in. Dus het is Dat hoor ik al. Ja. Ja, tradities ben er om in ere te horen. En het koningsleppen. Ja, dat had toch een naam opgebouwd, hè? Ja, het is toch wel een van de klassiekers die het ooit een keer winnen worst. Krijgt een mooie medaille. Of medaille, ja, wat is het? Een ketting. Dan krijg je eerst al een gewoon applaus. Maar de polsen willen nou voor de scores zetten. Nou, dan hebben we een hele aparte medie maken, Hannes. Want we gaan even in angst zitten dat het misschien wel anders wordt. Het is een beetje stil aan. Door de wind, de pols waaide al uit de scores, of uit de polshouder. En het liep er eerlijk zijn in het begin net op dat het überhaupt nog trots kunnen gaan. Maar uiteindelijk kunnen we toch praten van de succesvolste wedstrijd van het jaar. Qua afstand en qua spanning, denk ik. Dus nee. Ja, dan had het tussenblijvers misschien toch ongelijk kregen? Het is, ja, nou ja, goed. Je weet het net. Er zijn ex-springers bij die Hajoet de finale net hellen. Die zullen misschien wel denken naar die Rodwin. Hier naar de horen. Ik weet Freya Kramer die volgens mij elke keer dat hij moest springen. Ja, Sietse Bokma trouwens ook. Ja. Toen waaide het eruit. Dus de ene had het misschien iets meer getroffen dan de horen. Maar goed, degene die er wien, die in ieder geval de kans om mij te doen. En nou ja. Achter zal een Wisse Broekstra bijvoorbeeld dacht hij, ik ben blij dat ik wel gang ben. Want ja, oors kom je echt nooit tot dit soort sprongen. Nou, de drie titelwinnaars staan op een skans. De pols wordt nog één keer uitdroegen. De vlaggen hingen in top. En de kunst is dadelijk om meisjes draaien tegelijk ter ere van het koningslepen nog één keer de sprong naar het Zandberg te wagen. Een hele bijzondere wedstrijd, want het is nevens mij voor het eerst in de historie dat het koningslepen plak vindt op Snijn. Ja. Het is echt voor het eerst nevens mij dat de titel Prins 2 keer achter elkaar won wordt, toch dezelfde persoon. In de vorm het is een unicum dat er op het koningslepen een Fries juniorenrecord geleerd wordt. Dus om meerdere redenen een memorabel koningslepperij hier op Burgum. Nou, maar hopen dat het goed gaat. Ja, die wien. Maar die laatste sprongen, ze is beleven dat ze er nou nog in springen. Nou ja, was juist deze trot die wien en er hing nou een dikke vlag bovenin. Hij waait nou wel alle kanten op, dus... Het wordt een zeefsprongje, denk ik. Ik hoop dat het in ieder geval voor iedereen goed gaat. Het levert wel heel mooie plaatsjes op. Ik zoek even om je heen, want vaak is er wel iemand die slow clap inzet. Ja. Ah, daar komt hij al. Nou, als alle springers klaar binnen, dan is het vaak om de middelste scores om te beginnen, maar in... Ja, die maar het eerste. Ja, daar komen ze. En dan zien we dat Sigrid... Het klapstuk. Ja. En dit ligt van erop. Het koningslepen. Ja. Bij de drie kampioenen. Wisse Broekstra, Timo van der Knaap en Sigrid Bokma. Ik de complimenten voor de man die dit allemaal perfect voor jou in beeld gebracht had. Uw cameraman Corneille Bitiri. Ja, een betoefd cameraman. Die maakt een shotmeisje van 3 uren, hè? Ja. Zonder uit te rusten. Dus die had het voor jou fantastisch weer in beeld gebracht. Wij nemen jou nog even mee in beeld naar die laatste huldiging. Want dit binnen de 3 mensen die het zwaar gaan voor de titels. Hier bij het koningslepen. De voorste man hier is Wisse Broekstra. Krijgt uiteraard de felicitaties van Heid Freek. Naar een peer hier verbeterd te zien. Oude PR naar 20 meter 91. Timo van der Knaap stiert ook al klaar. Ja, hij is voor 2 hier op Riegen. Ja. De Prins van Burgum. En
De complimenten aan Sigrid Bokma, want ja, die springt haar vierste afstand van het seizoen hier in Burgum, 1666. En is daarmee de nieuwe koningin van Burgum. En de kroons. Ja, dan wist hoe het veel hem daar te staan. Ja, dat is mooi. Ja, steen je nou ook de nieuwe drie kandidaten voor de Friese titels, Hannes? Lastig te zeggen. Nou ja, kandidaten sowieso, maar als ze het worden, ja. Het zijn in ieder geval mensen die zien laten dat ze op dit moment in farm binnen. En het is zomer augustus, dus we gaan het zien. Sigrid Bokma, met de medaille. En met de titel. De nieuwe koningin van Burgum. En een heerlijke opstekker natuurlijk voor dit seizoen. De farm die kwam er al aan. Ze noteert een dikke 16 meter. En ja, in deze farm zag ik haar die 16 meter ook wel weer halen in dit seizoen. En dan in het midden. De man van de midje. Hij is al houder van het Nederlands jongensrecord hier in Burgum. Dat weer 2022. Dat is al een schofje lien. Daar was ik Nederlands kampioen mee. Maar nu is hij de nieuwe koning van Burgum. Als junior. 20 meter 91. Fantastisch nieuw persoonlijk record. En in deze vorm heb ik een hele gevaarlijke outsider om als junior de zilveren pols te winnen. Yes. Mooi podium, Karel. Ja, zeker. Anders. Ho. Prachtige kroonsen. Nou, de fotografen krijgen nog even de kans om mooie plaatjes te zetten. En daarmee is het dadelijk zo'n horen. Hebben wij de media aardig meegenomen, Hannes. Ja. Wil ik jou dankzeggen voor de belangstelling voor deze livestream. Het Koningslepen in Burgum. De eerstvolgende livestream is op 4 augustus. Dan binnen we bij de Nederlandse vierleermanifestatie, de NFM, in het Heidenskip. Hannes Carrion, Tiegetank, voor die bijdrage als co-commentator. Corneille Betiri, Tiegetank voor de mooie beelden. En namens Freek Wijma wil ik zeggen, graag ont de volgende keer 5 augustus bij de NFM.